was weer tussen en Shorty fell in love, now she doing all my drugs. Yeah, I'm ballin' in the club like lil' mama in my eyes. She go home with me tonight, we connect like Wi-Fi. Yeah, you on the table. Deuteronomy 28. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Most High thy power, to observe and do all his commandments, which I command thee this day, that the Most High God will set thee on high above all nations of the earth. But if thou wilt not hearken to the voice of the Most High, to observe and do all his commandments, then curses shall come upon thee and overtake thee. All these lies and delusions, wake me up, show me a new dawn. Open your eyes, rise, children of light. I am awakened, I am awakened. Israelites seek out the ways of the heathen to make a covenant with Satan's government. Turn their face away from the Most High, evil desire. 2 Kings 17 said they passed their sons and daughters through the fire. They begin cutting divine spiritual ties, clinging to the heathen lies. Evil spirits bind, breaking souls, breaking spirits, ripping flesh, breaking minds. Running from the Most High wrath on the bloodstained path. 70 AD, Israelites fall. The Most High's chosen seed go into captivity. Hebrew Israelites watch nations rise, they watch nations fall. Four beasts, Babylon, Medo-Persia, Greece. We pray for the fall of the fourth beast. Under the iron foot of Rome, we long to go home. A hopeless nation lies dead in the valley of the dry bones. Simulation of Shemites to Hamite clones. Israelites wrong. All these lies and delusions, wake me up, show me a new dawn. Open your eyes, rise, children of light. I am awakened, I am awakened. Israelites enslaved to build a wicked nation. No true identity, only tribulations. Fake scraps of swine, we eat the worst of the animal kind. Used, confused, they set us in high places to be abused. Control the tribe, control the tribe. Our leaders take bribes to continue the lies. Four beasts behind the scene in disguise, watching with the all-seeing eye. The heathen take flight into a new world order. Hebrews sleepwalking into a wicked system that's gonna fall. Awake, awake, reject Babylon. Hear the trumpet of awakening throughout the day and night. Awake, the Most High's people, the Israelites. The earth has swallowed the flood of deception. The harvest ripe for collection. His people are walking, standing like a mighty army. The Most High has summoned, the Hebrews are coming. Awake, come out of captivity. Awake.
Israelites. In my mind, all these lies and delusions. Wake me up, show me a new dawn. Open your eyes, rise, children of light. I am awakened, I am awakened. Clear my mind and my soul. Gave me a new man. Oh, made me whole. I'll rise up. Kwam. I'll be a new light. I am awakened. I am awakened. Yes, you I are. am awakened. All these lies and delusions. Wake me up. Show me a new dawn. Open your eyes, rise, children of light. I am awakened. I am awakened. Israelite's journey. Wel, Wanshwiti. Shalom. Even kijken, ik hoor mezelf. Ik hoor mezelf en dat mag niet. Dat wil dus zeggen dat dit luidt. Oké. Ik heb iets niet. Ja, ik heb het wel. Maar goed, ik weet niet als er een echo is even hoor. Shalom. Ik weet niet als er een echo is in dat ding. Sinds ding wat echo kon je naar sani en ik weet niet waar aan het ligt. Maar goed, me bari odi inane fu Jezus, sawekari Jezus, Yeshaya, man pikin fu gado. Ah ja, geluid is wat goed. Maar me bari odi ook tot idee. We doren in een sabbatday, we hebben 6 dagen kunnen arbeiden, 5 dagen, 4 of 3. En we doren na einde voor een wiki, een worko wiki, en we gaan de sabbatdag in. Tide we look op zo een rode draak. Een rode draak voor Openbaring hoofdstuk 12. Voor sang Bijbel itakitak na eigenlijk een vijand voor God people. We willen niet gewoon kijken naar die rode draak. Ik heb klaargelegd een stukje van 25 minuten van een bepaalde documentaire over de rode draak. Geen docu in de zin van werelds, maar docu in de zin van de Bijbel. Wat we zullen doen, is om even te kijken naar die rode draak. Omdat na inwiting in die christelijke bedeling in Christianity, Churchianity, kerk A, B, C, D, E, hebben dus allemaal op hun beurt een uitleg van de rode draak. En over het algemeen komt men overeen dat de rode draak het vierde rijk, het vierde wereldrijk, Rome is. Dat is de rode draak. Het is Rome. Omdat na ini abuku Daniel hoofdstuk 2 en Daniel hoofdstuk 7, voornamelijk Daniel hoofdstuk 2, we een aanzet krijgen van deze profetie. Sang opsa door de eeuwen heen, politiek-wijs, geestelijk-wijs, sa opsa te adrijbaka voor Christus. Een soort pressie a people fu gado o abi in a wereld gebeuren. Eén feit staat als een paal boven water. Gods volk, door de eeuwen heen het opkomen van de wereld
wereldheersers of wereldrijken, na de andere, de een na de ander. Gods volk zou daartussen zijn. En Gods volk zou over het algemeen bijna exclusief altijd in een slaafpositie zijn. In deze wereld, totdat Christus komt om zijn volk te bevrijden. En het koninkrijk, die vrijheid, ja, die koninkrijk te geven. Welke is het koninkrijk van Christus, het vrederijk. Zo, de kerken zijn het over het algemeen met elkaar eens dat de rode draak van Openbaringen hoofdstuk 12 het vierde rijk is van Daniel hoofdstuk 4 en Daniel hoofdstuk 7, Rome. De kerken zijn er over eens. Je kan Google zoeken, kerkboeken en zo, je komt er wel achter. Zo, die rode draak is dus symbool voor het vierde rijk, het verschrikkelijk beest van Daniel hoofdstuk 7, die dus het volk van God, de Israëlieten, dat is het volk van God, door de eeuwen heen bestreden heeft. En in feite staat er in Openbaringen 12 vers 17 dat deze strijd nog voor de komst van Christus wordt voortgezet. Maar ik wil beginnen met een bepaalde Bijbeltekst. Maar volgens mij doe dat niet. Wil ik met je het hoofd buigen. Of mij aan beginnen aan je. Omdat minimaal op een Bijbel zonder voor biggie. Zonder voor abi richtlijn en wat leraar die otjami in een woord. Zo daarom mij aan actie voor biggie. En ik heet je nogmaals welkom. Ik weet niet hoeveel mensen er zijn. Ik focus daarop niet. Ik focus op de mensen die willen studeren en achteraf deze video vinden, de teksten opslaan, de informatie tot zich nemen en werken met de Heilige Geest voor de bevrijding van hier. Hey, guess what? Voor de komst van Christus, sinds de dagen van Christus en voor de komst van Christus, laat me het beter zeggen. Vanaf de periode van Christus, de geboorte van Christus, tot de wederkomst, leven we in de wereldheerschappij van het vierde beest, het welk is Rome. Zoals Kor zou kiezen, gedurende de eeuwen, vanaf het tijd voor Christus, te drie bakken voor Christus, of de aleri voor Rome. Verwerk dat even voor jezelf. Vanaf Christus, te abdraibak af Christus, wie die dena grondapodisi e kisi aleri voor Rome. We leven in de periode van het vierde beest, het Romeinse Rijk. Zo alles wat je om je heen ziet en alles wat je aan kennis meekrijgt, alles geframed. Het merendeel dat je krijgt is de leer van Rome. De filosofie van Rome. De wetten van Rome. De kijk op de Bijbel van Rome. De Hellenistische kijk. De Hellenisten waren de Grieken en de Romeinen is just the same. De leer van Rome. So, mek we begi tang yunanga miteki a informatie me uit a pisdoku die gebaseerd is op de Bijbel. Mek we teka Bijbelse informatie ook toe. Fu friwis refi fu a filosofie nanga a leri fu Rome. Je staat er niet bij stil om een leri fu Rome de in de kerkie die waarvan we lid zijn. Leri fu Rome. Filosofie van Rome. Een van de filosofieën is de wet is afgeschaft. Een van de filosofieën is Pasen, Kers. Een andere filosofie van Rome, een leer van Rome, wat betreft de kerk, is het aanbidden van heiligen, doden, de dode heiligen, Maria, Jozef, Karkong, zijn filosofieën van Rome. Een andere is de maagdelijke ontvangtenis
van Maria. En dat ze maagd gebleven is tot in lengte van dagen. En dat Christus geen broers en zussen had. En dat Christus niet de zoon is van Jozef, dus eigenlijk ook niet de zoon van David zou kunnen zijn. Dat is een filosofie en een leer van Rome. So mek uno nou teki a informatie voor friwis refi, voor a leri a invloed voor Rome. Nee, zeg je, ik ben niet van die stroming. Dat is een ander topic. Luko Rome op zo. Oké, gegroet en ieder. Praat een beetje voorzichtig, want maar wat schade naar mij. Dus ik groet degene die kijken. Maar mek we doe a biggie voor smigel morfara. Barmhartige Vader, o God van Abraham, Isaac, en Jacob, we give grantangi en lof en dank. Gi auroko wiki dipsa. In a name fu human piking, Yeshaya, Jezus Christus, we ekona you fesi. We give you alla glory, alla grantangi, because zonder you, we no bema do next. We no bema leri, we no bema stuka, we no bema uroko, we no bema nyang, of we sang uben do in a wiki disi, ook to fu lees you Bijbel boeku. So na ina nen disi fu Christus, we kona you fesi fu aksi you otego gado fu verlichte wi. Meke you santa ye schreef je leri wi. Da wandi eleri in da true en schreef da heri true. Otego gado we aksi you fu broko a denki a fundamenti di Rome potin wi denki, a visi a blik, a denki a benadering fu a Bijbelboeko disi. Meki de sandis broko na in wi je fu man verstaan you woord en she you kring kring. Dis na wi begitak you bless wi taki en wi denki na ina ne fu Jezus, Yeshaya, halleluja. Nou, ik wil eerst, voor we verder gaan, Deuteronomium 4 vers 32 lezen, want iemand is al geïrriteerd en de persoon is uitgerekend een christen, die is al geïrriteerd, omdat de broeder weer een bepaalde richting opgaat. En die bepaalde richting is de richting welke God in deze tijd bepaald heeft voor zij die het woord brengen. Gwego suku de lasis kapufu a osofu Israël. Dus die broeder gaat weer die richting op en hij kan dat niet doen zonder u te tonen dat hey jere a Rode Draak na awang satyari a people Israël gona inikatibo. So a brada otakator dis baka. Omdat we suku de lasis kapufu a osofu Israël misrefa wa lasis kapu di mukong na osofu Israël. So dat mek mo lezen tekst disgiu, want je bent geïrriteerd. Maar dat moet je niet zijn. Deuteronomium 4:32 zegt ons dat in een werie voor geschiedenis. In een werie. Je moet er steeds mee bezig zijn. Je noemt werie voor geschiedenis. Je moet er steeds meer bezig zijn. En als ik praat over geschiedenis, dan bedoel ik vrij betrouwbare boeken en de Bijbel uiteraard. En je moet leren onderzoeken voor sabi, san betrouwbaar en san niet. En om dat te doen, moet je bronnen met elkaar vergelijken natuurlijk. Buiten handbereik hier heb ik een boek die me wel lezen vervindt. Een boek die zie, het grote conflict, is een boekwerk met als auteur Ellen G. White. Tussen het grote conflict tussen Christus en Satan, historische perspectieven door Ellen G. White. Me lees dat boek dis door en door. Om dan te ontdekken, maar geschiedenis van Asango staat er niet echt in hoor, dit boek. Er is veel historisch erin, maar precies zou op van nodig in attentie. Staat er niet hoor. Dus if me ben wakti disi fusaba echte geschiedenis samsa gedurende de eeuwen, wat voor mij belangrijk is,
Dit is een Romeinse blik. Dit is een Romeinse blik op de geschiedenis. En in jouw begrijping, want je zegt nou, maar dat boek behandelt Rome en zo. Dit is een Romeinse blik op de geschiedenis. En moet je dadelijk zijn. Dit is een eurocentrische visie op de geschiedenis. Laten we dan Deuteronomie 4:32 lezen, want vraag toch naar de dagen van het verleden. In omwerif geschiedenis. Jum suku internet spanga geschiedenis. Internet op zo'n boeken die kan download gratis, like PDF voor lezen, voor scoren, je schrijf. Nee, Yoshi, dat een bron like disi, als deze, nee, ga geschiedenis jaren. Maar zodra je dat niet doet, dan ga je zo'n boek verdedigen, want een profetes heeft het geschreven. Maar internet spangen boeken, historische boeken van voor haar tijd zelf, of zelf in haar tijd, 18 zoveel, 1844, 1843, 1817 en zo, die egia geschiedenis. En als je dat nu gaat bestuderen, dan zie je, nou, waarom ontbreekt dat boek, die stukken? Omdat het een eurocentrische visie is op de geschiedenis van de laatste eeuwen en de Bijbelse geschiedenis. Oké. Dus jij moet vragen. Ik moet vragen. Vraag toch naar de dagen van het verleden van voor uw tijd. Oké, we parkeren niet dat. Maar de rest is voor nu niet belangrijk. De rest zegt, sinds de dag dat God de mens op aarde schiep. Oké, you can go way back in time. Tot sinds de dag God de mensheid schiep. En vraag van het ene einde des hemels tot het andere. Ga in de geschiedenis terug. Misschien is het toch relevant voor deze tekst. Actie de bigismafie. Actie de historische boeken. Actie a Bijbelboeken. Gosuku a geschiedenis. Gosuku sa lassi. Gosuku sa kibrigiu. Bika jayu mu frius revi voor a Romeinse invloed. Oké. Actie. Ga terug heel ver in de tijd. En vraag van het ene einde des hemels tot het andere of er zoiets groots is gebeurd of iets dergelijks is gehoord. Wat is zo groot gebeurd en wat was nooit gehoord? Dat wan gado als schepper voor hemel en aarde bedeelt zo naar een bepaalde natie, one people, Israël. Dus vraag. En als het zo'n een wereldgebeuren is geweest, dan denk ik dat ik zou willen weten, met wie heeft God zo gehandeld? Is het met de Grieken? Is het met de Romeinen? Is het met de Egyptenaren? De Elamieten, de Moabieten? Met wie? Het is Israël. Maar wie is nu Israël? Pedens Marade. En de eurocentrische visie, zoals verwoord in dit boek, gaat je zeggen, die Israëlieten zitten nu in Palestina. Lie. Zo je zou willen weten, oké, met wie heeft de Allerhoogste zo gedeeld en waarom is hij zo boos geworden met zijn volk? En sana a boosheid a atibron a toren sagado vriendap en people en peukashi a atibron fu gado tagay gado doan sa nang een bepaalde people. Zijn het de mensen daar in Palestina die zichzelf Joden noemen? Wat? Maar we laten het wat dat betreft voor vandaag. Dus is er iets dergelijks ooit gehoord? Actie. Gooi naar geschiedenis. Ga terug. Lees je Bijbel. Ga in die oude boeken. Lees de profeten. Grote profeten, kleine profeten. Lees de poëtische boeken. Lees de psalmen. Lees het Nieuwe Testament. Lees, onderzoek. Ga in de apocryfe boeken. Go zoeken sa Rome puro. En schrijf aan Rome, ook de protestantse kerk. Puur uit a Bijbel. Puur uit a Bijbel. Je snapt dat one of de boeken die dat puur uit a Bijbel, die meka kot eventjes op de reep, op de valreep, a boeken Openbaring. Zou ook een apocryf boek zijn hoor.
Ja. Zo, zoek, onderzoek en frius revi. Nou, dat gezegd hebbende, dan gaan we nu kijken naar Openbaringen 12, vers 17. Dat was de tekst van vorige keer. We komen terug naar de tekst die zie natuurlijk. Omdat Theo abiwa eurocentrische visie tapu a Bijbel. Dan zie je het niet meer. Je bent dus blind geworden. Je schaamt je ook nog erbij om het zo te gaan zien zoals de geest het je ingeeft. Want er is een mentale blokkade. En een mentale blokkade voor Noshi, zwart op wit. Wat daar is, sagado e communiceer naar jou. Een mentale blokkade na Sami haal aan eventjes in a begin. We zitten in het Romeinse Rijk totdat Christus terugkomt om dit systeem te vernietigen en zijn koninkrijk op te richten. Tot dan toe zullen we te maken hebben met invloeden van Rome op je denken, op je wereldvisie. Dus dat you know ishing, want je bent lid van een of andere denominatie, gesticht door de Romeinen, kaardening, kijk, ik word niet moe om dit te zeggen, kaarden denominatie na ning en tegen me if aan een nageslacht voor Romein, oppo a denominatie dati. Waar beginnen we? De kerk van Rome. De kerk van de Pausen. De Romeinen. De protestantse gemeente, beginnende bij Luther. Wie is Luther? Nageslacht van een Romein. Wesleyaanse gemeente, EBG gemeente, suma oping. Nageslacht van een Romein. Ga al de denominaties af. Hervormd, suma oping. Waaromein, Pentecostal, suma oping. Waaromein, you denain wan kerkie mana wan kerkie voor Rome. Is het duidelijk? Is het duidelijk nu om te snappen waarom ons christelijk denken een filosofie is van Rome? Alle soort smaken. Oh. We gaan dus naar Openbaringen 12, vers 17. En waarom is dit ding zo? Om een denominatie die maar allemaal op door Rome. Waarom is het zo? Voor you in mental slavery. We lezen. Er is een oorlog gaande, zeiden we vorige keer, of zei ik vorige keer. De draak vervolgt de vrouw. Elk bijbelgetrouwe persoon weet dat de draak hier symbool staat voor Rome. De rode draak. Rood is Rome. Rome, de Romeinen droegen rood. De paus trekt rood aan. Dat is een koninklijke gewaad. Rood. Scharlaken, rood. Rood, de Romeinen, de Caesars droegen rood. Rood, de Romeinen, komt uit Edom. Edom betekent rood. Edom betekent letterlijk rood. Want Esau, als stamvader voor Edom, de Edomieten, de Romeinen en de Grieken, die smachtte dat rode daar te eten. Is het niet? Hij smachtte om het rode daar, de linzen, die linzensoep te eten. Rood staat ook voor bloedvergieten. Omdat dat pafu Esau, Jacob naar Esau, die Jacob bekisa blessie voor appa. Dan nou Esau gofa blessie. De appa bless Esau werkelijk. Adjen, als slechte nieuws, dat bless a eerste boy, dat hij tagere, yo de wan bigi koninkrijk ook, toe, yo abi tampe, maar in a einde fu a ting, yo mopo onder a juk fu yo brada, yo abi free, yo puris refi, maar nanga yo zwart, nanga kiri, roof en moorden, met andere woorden, kiri, roof en moorden, yo o abi dominantie fu een pisting in agron tapu. Dat is het opkomen van het Griekse Rijk en het Romeinse Rijk. Tot de dag van vandaag. Dus, alles maar die bestuderen Bijbel, sabitat, de vrouw is het volk Israël en de draak is, zijn de Edomieten, is Rome. En Rome heeft een power achter zich. En die power is de duivel.
Fade beelde Satan uit in den kino, ano in redi. Satan betekent misleider. En hij misleidt de hele wereld. Oké, we gaan het niet lang maken, jongens en meisjes. We lezen vers 17. En de draak werd toornig op de vrouw en ging heen om oorlog te voeren tegen de overigen. Dat is dus de rest, het overblijfsel van haar nageslacht. Die de geboden van God bewaren en het getuigenis van Jezus, dat is Jesaja, hebben. Een christelijke filosofie, no en mekunshimoro, zwart op wit. Bedoelende, een duidelijke scheiding, oké, dit is Israël en dit is de draak. Uneshimoro, a filosofie voet trubel a watra, isap te trubo an watra, en isap visi de na watra, maar nou je 4 visi, maar watra plata, da ineshi de visi moro, den de, maar de ding trubel water. Zo je ziet niet meer wat is. Je kan het niet meer onderscheiden of na wan taka iteki, of if na wan logo, of if na wan pinsneki. Je weet het niet, het water is troebel. Nou, de menselijke filosofie en Christus taki voor filosofie die we doen, menselijke filosofie, afvallen van het zuiver geloof. De menselijke filosofie, mekitak ukombreni, uneshemoro. Dus Rome, het 4e Rijk, we gaan heel goed, we volgen die lessen heel goed in de kerk, in de sabbatschool. Welk rijk er was, hoe het gekomen is, van jaartal tot jaartal, de volgorde, de symbolen, goud, zilver, goud, zilver, koper, ijzer, mix, clay, wat is Rome en het Verenigd Europa van vandaag. We weten dat alles. De Oesaptak Daniel hoofdstuk 7 in June Baka, maar nu in de vorm van leeuw, beer, panter, beer, en dan een verschrikkelijk beest, Rome. Oesabeng. Nu bij de invulling, want de meneer gaat dus verder met zijn les in de sabbatschool, dan na invulling, dan denk ik oké, we praten over de Grieken, we praten over de Mede en de Persen, we praten over de Romeinen, maar een mental picture neem ik, maar wachten. Popot peka naar de koninkrijken. De Babyloniërs. Hoe zagen de Babyloniërs eruit? Oké. Hoe zagen de Mede en de Persen eruit? Oké. Hoe zagen de Grieken eruit? Dat bij Comoren duidelijk, want if miga Griekenland no dan saptak, oh, dit zijn de Grieken. De Grieken leken op de rest van Europa. En hoe zagen de Romeinen eruit? De Romeinen zagen eruit als de Grieken. Oké. Maar ergens in een sabbatskoro, dan asane awatrei bigi troebel. Want de kan een vervangingstheologie. Wat maakt dat je dus niet meer kan zien wie die vrouw is, Israël, en wie de draak is, Rome. Je kan het niet meer zien. Ai tapu. Je vergiet het a Rome fu SD na a Rome fu tide. A Rome na inaten fu Christus na a Rome fu tide. Dus je ziet het niet meer. Je leest wel die tekst dat Rome of feti tegen a vrouw, maar nooit in een sapmoro. Wie is Israël en wie is de draak Rome? Je weet het niet meer. Het is nu fictief geworden, een beetje proza misschien hier, een beetje allegorie, een beetje geestelijk. Je vult jezelf niet meer in de plek. En je vult de tegenpartij ook niet meer op de plek. Dus de inertie a wereld gebeuren, zijpsa het. Ontvouwt zich voor je, maar je ziet het niet. Waarom? A filosofie voor Rome. Vervangingstheologie. Oké. Dus nu weet je niet meer wie de ware Israëlieten zijn. Want jij bent het niet, zeggen ze. En je weet ook niet meer wie de Romeinen zijn. Hoewel, in een sabbatschool, die 10 tenen zijn die 10 koninkrijken van Europa.
Maar je ziet het dan nog niet. Oké, if dat naar de 10 koninkrijken voor Europa, dat dan naar Rome. If dat naar Rome, de sems maar die nog kan de Israëlieten nog kan. Was een duidelijke scheiding moet je. En Genesis 25 heeft een duidelijke scheiding. Wan geboren kon een soort fasie atra, wan geboren kon een trafasie. Nou, unsabik ba suma de Romeinen. En dan im suku a opposite. Is moeilijk, ne? Oké, dus dat hebben we gelezen. We gaan nu naar een clip, of laat me die clip inleiden. We kiezen in een geschiedenis voor een grondtapoeditie, werkelijk een vervulling voor een streef voor Rome tegen een people voor Gado. En een basis voor een toorditie zal je meemaken of lezen, mee moeten nemen. En voor vele mensen is dus heel bekend. Maar tidak we lukken a Rode Draak, sa a Rode Draak doe, letterlijk in een geschiedenis. Maar voor die filosofie voor Rome, kerkie lerif denk trafasi, skoro ilere wansani, maar in een puzzel a skoro pisi, nanga a Bijbel aspect. Want nooit kerkie godapje voor tegen dat, oké, dit is werkelijk gebeurd met het volk van Israël. En eigenlijk ben jij Israël. Maar dat doet er niet, dat doet er niet toe, zegt men. Het is niet belangrijk. Dus je ziet het niet. Poluku a basis in Deuteronomie hoofdstuk 28. Wat was een profetie die daar gemaakt werd? Of wat was de waarschuwing dat in vervulling zou gaan indien het volk die wij noemen Israël, Jacob, Israël, indien het volk het verbond, het eerste verbond zou breken. Zevende dag zat het is. Ze zijn in een les nu, pedetak voor een verbond. En zo ook toe alle jaren betak voor verbond, maar nooit hij connect naar je eigen spirit. En hij connect. Je ziet het als iets veraf. De Israëlieten hebben het gedaan. De Israëlieten. Dus door een christelijke en filosofie van grondtapoeditie, dat je even vul in dat iemand anders behalve ik. De Israëlieten hebben het verbond zo. De Israëlieten zijn koppen geweest. De Israëlieten dit. De Israëlieten dat. De Israëlieten zus. En de Israëlieten zo. Maar ik ben christen. Want ik ben van de eindtijd gemeente. En ik hou de geboden en zo. Dus het is ver van mij. Die Israëlieten waarover de hele Bijbel gaat. Is een ander volk. Die lijkt op de Romeinen. Die zitten nu in Palestina. Dus. Yes, doe je een keertje. Je leest je bestudeert. Maar je stap te op te maken naar jou. Hoe weten we dit? Teyu go luku je Bijbel en zoeken. Op wie is dit van toepassing? Nou, die geschiedenis kennen veel mensen. Ga ervoor kiezen wat people, minder alle people. En dan een mikwang afspraak naar denk dat luister. Als je mijn volk wil zijn, dan zou ik het fijn vinden. Wat zeggen jullie? En het volk zei kortweg, oké, dat vinden we ook fijn. Maar op grond waarvan zullen we dan zo'n overeenkomst sluiten? Dan gaat het ook wel een verbond. Dit na de woord voor een verbond, dat gieden de geboden, inzettingen, dus de regels, de geboden en verordeningen. Zo, dit mag je doen en dit mag je niet doen. Dit mag je eten en dit mag je niet eten. Gado emeki en eigen nazi moppen uit van people, moppen uit van man Abraham. Oké. Dus dat waren de geboden, inzettingen en verordeningen. Zijn jullie akkoord of gaan jullie akkoord aan people tak? Ja. En de Bijbel zegt dit tak eenparig. Ja. Dat zullen we doen. Ik lees even voor je. Vers 5 van Deuteronomie hoofdstuk 4. Zie, ik heb u inzettingen en verordeningen geleerd. Zoals de Heere mijn God me geboden had, opdat gij aldus zou doen in het land dat gij in bezit gaat nemen. Vers 6. Onderhoud ze dan narstig, want dat zal uw wijsheid en uw inzicht zijn in de ogen der volken. Hoor de geboden inzettingen en verordeningen, want doordat je doet die, you osori taki i wijs morala people ala nasi fu agrontapu. Dat is wat Mozes hier aan het volk zegt. Toch?
Oké. Die bij het horen van al deze inzettingen zullen zeggen, waarlijk, dit grote volk is een wijze en verstandige natie. Vers 7. Immers, welk groot volk is er, waaraan de goden zo nabij zijn als de Heere onze God? Telkens als we tot hem roepen. En welk groot volk is er, dat inzettingen en verordeningen heeft, zo rechtvaardig als heel deze wet die ik u heden voorleg? Oké. Dan hebben we een beetje een basis, want je kan doorgaan bij de people takkie. Oké, dat zullen we doen. Ook bij de herhaling van de wet, dit takkie, dat zullen we doen. We zullen het doen, maar ze hebben het niet gedaan. Wat stond er, of laat me liever zeggen, op gegeven moment de broko a verbond. Op gegeven moment de broko a verbond. En wat stond er op? Dan gaan we naar Deuteronomie hoofdstuk 28. Ik zet een basis voor jullie dadelijk aan opereren voor een Rode Draak. Rome. Deuteronomie 28 en wel vers 1 tegen u. Indien gij aandachtig luistert naar de stem van de Heere uw God en al zijn geboden die ik u heden opleg naastig onderhoudt, dan zal de Heere uw God u verheffen boven alle volken. Een filosofie voor Rome, een vierde rijk, Rome, een filosofie sa kerkie elerio, want het is een zijtakking van Rome. Een filosofie, het tegen nee, er is geen onderscheid tussen Jood en Griek. Oké. Dan is er ook geen onderscheid tussen man en vrouw eigenlijk. Want een filosofie want tegen jou, nee, die Romein, want die kruisig Christus, kon nou gelijk naar de Israëliet, want de Israëliet brokken aan eerste verbond. Is een filosofie. If a people bo arki, wat zouden ze zijn? Als je naarstig dit onderhoudt, dan zal de Heer uw God u verheffen boven alle volken der aarde. De volgende zegeningen zullen alle over u komen en uw deel worden, indien gij luistert naar de stem van de Heere uw God. Dan zou dit volk een machtig volk zijn, een rijk volk, een volk zonder gebrek. Een welvarend volk, die zou zitten op melk en honing. Ze zouden alles hebben. Ze zouden niet gaan om te lenen. Ze zouden niet gaan om te vragen. Ze zouden niet gaan om te bedelen. Ze zouden niet zuchten en jammeren zoals wij in 2021 doen. Dat zou het volk van God niet hebben. Oké. Maar als ze niet zouden luisteren, wat zou er gebeuren? Dan zouden de vloeken komen. En dat lezen we in vers 15. Maar indien gij niet luistert naar de stem van de Heere uw God, en niet al zijn geboden en inzettingen die ik u vandaag opleg, naarstig onderhoudt, dan zullen de volgende vervloekingen alle over u komen en u treffen. In het boekje studiegids voor Zevende-dags Adventisten, niet dit jaar alleen, maar nee, ik ben er al een hoop jaren, is het steeds weer, zoals alle kerken doen, is de Roomse filosofie. De Israëlieten hebben zich niet gehouden aan het verbond. De Israëlieten hebben zich niet, ze konden niet, het was moeilijk, ze hebben het niet gedaan, en zo, alles wordt verteld. Oké. Maar zou de Allerhoogste een verbond maken met een volk die ze niet zouden kunnen houden? Met andere woorden, Ingris Mabotaki, you think that God set up a people just to fail because it's impossible to do what he commanded? I don't think so. Oké, maar op een gegeven moment dienen wakker in de geboden, inzettingen en verordeningen. Dat klopt. Maar Theo leest de boek,
een vervangingstheologie, de redenering dit, ze hebben het niet gedaan, ze hebben het niet geluisterd enzovoort, klaar, punt uit, streep erachter, punt erachter, klaar. Wij zijn nu in de plek, de christelijke kerk. Lees en begrijp, wij Romeinen. In sommige boeken staat het, eigenlijk met Bemsorio, de, wat je woord. Eigenlijk komt het op neer, the white civilization. Er is een term die men gebruikt. Dus wij, de kerk, zijn nu in de plaats van Israël, die zich niet gehouden heeft aan de geboden, inzettingen en verordeningen. Kort, if God people no arki, dan zouden er vloeken komen in plaats van zegeningen. De zegeningen worden rijkdom, positie, staring in een grondtapu, geen gebrek, kingly life, enzovoort. Het tegenovergestelde vloek dat die, if they be broko, God no bless ding, dat is het. God no bless you, so you are a big gebrek. You know, je zal wiswassie zijn in de wereld. Nu moet je gewoon pauzeren voor jezelf en omkijken en zeggen, oké, de kerk heeft me geleerd, de Israëlieten hebben het verbond verbroken, dus dan moet ik op zoek gaan naar een wiswassie soort stelletje mensen, die niets heeft, die van dag op dag moet arbeiden om te overleven, die misschien once in a while op vakantie kan, en daarna broke is, want je hebt je spaargeld gebruikt om het te doen. Die zijn heel leven moet werken om een huis te bouwen. Die eigenlijk in de hele wereld als spot wordt gezien. Die sma etagedes, maar die daar is waar je op zoek moet gaan. Want Yusref leert je oké, de Israëlieten hebben het verbond verbroken. Een van de grootste tekenen voor Suku af verbondsvolk Nadisi. En dit lees je in vers 64 en Dawoluku een korte clip en bakadati we lees van pisi en dan we gaan naar een more lange clip. Oké. Vers 64. De Heere zal u verstrooien onder alle naties, van het ene einde der aarde tot het andere. Everywhere in the world you ode, onder alle people. De Israëlieten. Nu dacht ik zo, dat de Israëlieten in 1948 bij de oprichting van de Zionistische staat Israël vergaderd zijn geworden en in Israël zitten nu. Uiteraard met hier en daar wat mensen in de wereld. Maar de profetie tot de wederkomst van Christus zegt, ze zouden verstrooid zijn onder alle naties. De Heere zal u verstrooien onder alle naties van het ene einde der aarde tot het andere. Al daar in je verstrooide staat, zult gij andere goden dienen. Nu moet je dus op zoek gaan naar volken van één soort, die alle soorten goden aanbidden. Sommigen zijn christenen, sommigen aanbidden Aisawinti. Andere gelooft in die is moslim, een ander deel is hindoe. Sommigen zijn in voodoo, noem maar op. Atheïsten, geen atheïsten, noem maar op. Je moet op zoek gaan. Daar, bij de andere volken, zult gij andere goden dienen die nog gij, nog uw vaderen gekend hebben. Hout en steen. Hout en steen is symbool voor het houten kruis, met witte Jezus erop. En steen is symbool voor dat ander stuk van Gods volk dat intussen moslim is geworden. Hout en steen. En alle variaties van een beeld van Maria met Jezus, steen. Van een beeldje van Boeddha, steen. Van een beeldje van Krishna, steen. Hout en steen. Zo, vers 68, we lezen, dat is de tekst eigenlijk. De Heere zal u op schepen naar Egypte terugbrengen. Egypte betekent in dit verband huis van slavernij of huis van dienstbaarheid. Het betekent slavernij.
Want memorita gado be poor people kort hiervoor uit slavernij, uit het diensthuis, uit Egypte. Oké, dus nu, if you know Arki, ga je terug in slavernij. Je moet op zoek gaan naar een volk die tot op dit moment zit in slavernij. Is het deel van mensen in het Zionistisch Israël, zoals de kerk je leert en alle kerken leren dat? Zijn dit de mensen die in slavernij zijn? Waar waren ze in slavernij? Kan je het aantonen? I want to know. Eén ding weet ik, dat ik elkaar toegroepusma, sabedeen slavernij, de transatlantische slavernij. Of een slavernij in een periode voor het transatlantisch gebeuren. Wan grupo, toegroepusma mukakari. Oké. Dus wat zou er komen? Slavernij. Egypte betekent slavernij. Langs de weg waarvan ik u gezegd had, gij zult die nooit weer zien, gij zult daar aan uw vijanden als slaven en slavinnen te koop worden aangeboden. Wie heeft dit meegemaakt? Oké. Ik heb kiezen voor een filosofie voor Rome. Een filosofie voor Rome door de denominatie met God people neshi profetsimoro. Ze zien het niet, ze kunnen het niet begrijpen. Ik begreep het, want dat was ik ook. Je denken is vertroebeld met andere informatie. Informatie welke je op het dwaalspoor zal zetten. So nou onlukotaki, oké, werkelijk people bedena grondapodisi, die ben de slaaf. Die de serie ligt slaaf. Jongens, meisjes, oma's, opa's enzovoort. Die wis was in een grondapodisi, als natie, als volk, als groep, die niets heeft, die moet lenen, die moet werken, heel hard ook, anders maak het niet. Hallo, maar aleri die de kerkie gunu, na fupot wita wandwal spoor voor no man, shi a gewoon san die zitak, oké, de Romeinen zijn degene die begonnen zijn met de transatlantische slavernij. De Europeanen. Dus, if mim suku a people fugado, minam suku na de Europeanen. Nog in den instituten sa de Europeanen stichten gewi lik waarheid instituut. Openbaring 12 vers 17. If de oppo wansani fu jiu, leki a voorwerp fu ding atibron, de haat, dan een voorwerp asan, een instituut asan die de jiu nooit kan de voor vriu, no so voor betreu. De draak werd toornig op de vrouw. Die draak is Rome. Rome viel uiteen in die 10 koninkrijken van Europa. Zo de 10 koninkrijken van Europa. Het is niet de paus alleen en de kerk van Rome, is dat heel rijk. De 10 koninkrijken die zie, de staten, de koningen, de prinsen, de premiers, hun goedaardigheid tonen om je iets te geven, betwijfel wat je ontvangt. Want gezegde Nadisi, al komen de Grieken met geschenken, vertrouw ze niet, want het is Rome. Het is Rome. Oké. We gaan het even zo laten, dat we schaatsen snel voor Luku. Sang Rome doet in een geschiedenis. We lukken transatlantische slavernij. En een punt voor een 4-5 minuten video die zie. Na sang bij de rol voor den kerkie voor Rome. Dus Rome, de kerk van Rome en de protestantse kerken in de transatlantische slavernij. Saben de rol na ineng. Oluku een video, want dan hebben we veel nog te doen. Oké, maar ik heb een video. Oké, hier.
wo luku kerkie rol na ini slavernij. 4-5 minuutjes. During the early 1700s, there began a controversial movement to present the gospel to the slaves. Slavery was seen as a necessity for the survival of agricultural business in the South. Therefore, many opposed preaching to the slaves because they feared slaves would automatically be freed once they received the gospel. In order to maintain the status quo, Christian leaders and slave owners used passages from the Bible to teach slaves that God had divinely ordained them to be slaves. As stated earlier, the most popular scripture passage used was the so-called Curse of Ham, found in the book of Genesis 9:20 through 25. The name Ham carries the meaning of hot, burnt, or black. The Bible refers to Egypt as the land of Ham in Psalm 78, 105, and 106. Using the incident about Ham, many white evangelicals came to believe that the Bible supported slavery, and that the so-called Curse of Ham made Africans an inferior race. These white clergymen used such biblical passages to justify slavery, as Colossians 3:22, which says, "Slaves, obey your earthly masters in everything, and do it not only when their eye is on you, and to win their favor, but with sincerity of heart and reverence for the Lord." They use such structure as 1 Peter chapter 2, verses 18 through 20, from the New International Version of the Bible, which says, "Slaves, submit yourselves to your masters with all respect, not only to those who are good and considerate, but also to those who are harsh. For it is commendable if a man bears up under the pain of unjust suffering because he is conscious of God. But how is it to your credit if you receive a beating for doing wrong and endure it? But if you suffer for doing good and you endure it, this is commendable before God." Using scriptures such as these, white slave owners and others convinced several of the slaves that they would be disobeying God if they tried to free themselves. Slaves were taught that they would be rewarded in heaven if they would only submit and perform well as slaves, because this role had been given to them by God Himself. Many of the clergy even argued that Christianity made slaves behave better. Therefore, this slanted view of Bible verses became a popular and successful method of controlling slaves. This is one of the many reasons a great number of African Americans, some still today, rejected or take a weary eye to Christianity because they believed it to be a white man's religion. Clearly, those pro-slavery white theologians could have just as easily referred to the several teachings of the Apostle Paul, such as in the book of Philemon. Here, a runaway dishonest slave by the name of Onesimus had been converted to Christianity. Paul asks his owner, Philemon, to receive his slave back and to treat him as a brother in Christ, offering love and forgiveness. In fact, Paul asks the owner to offer the same treatment that he would give to Paul himself. George Whitefield, who is believed to be the founder of the evangelical movement in America, sometimes called the Great Awakening, preached to mixed audiences. His messages spoke of equality in Christ for all, but Whitefield was a supporter of slavery. He claimed God allowed slavery for greater purposes, one of which was to evangelize the heathen Africans. Therefore, many evangelicals felt they would be going against God's will if they abolished slavery. Ja, was even hoor. Keer meer misreven bakka. Was een 4 minuutjes durende video een kleine uitleg van de rol van de kerk in de transatlantische slavernij. Uw vijand, Rome, ta opowansani, is het nooit om jou goed te doen. De kerken die opgericht werden, Rome, misschien is de volgorde voor nu een beetje moeilijk, maar ik kom aan het einde terug om het te proberen aan elkaar te binden. Het transatlantische slavernij beging op een bepaald moment, jaren 1400. Een paus voor Rome, die Spanje naar Portugal volmacht voor teka hergrondtapu in bezit voor Rome. Het keizerrijk Rome
viel volgens de profetie uiteen in die 10 staten van Europa. Ja toch? Je kan het volgen toch? Rome, het keizerrijk Rome, in Italië en de omliggende gebieden, hier Europa, een deel van Afrika, een deel van Azië, was het koninkrijk of het keizerrijk Rome, het 4e rijk van de Bijbel, van de profetie. En dit rijk zal er zijn tot de wederkomst van Christus. Oké? Zal zijn totdat Christus terugkomt. Want bigistong on nakayer grondapodisi, terwijl de Romeinen die aan de macht. Die term, die benaming Rome gebruik ik bewust, want bekata ook toe, maar dat komt zo lelijk over. En dat is de filosofie waarin we geïndoctrineerd zijn, politiek correctness. Het komt lelijk over als ik zou zeggen, de Romeinen, de Edomieten, Genesis 36, de man Esau, de tweelingpaar van de man Jacob, werd een volk. Uit hem kwam een volk. Genesis 36 vers 1 etegu Esau is Edom. Een natie sa vorm na Edom. De Edomieten zijn de Romeinen. Omdat die Jacob geboren kon, lik tweede, abe oraf ahil fu en brada Esau. Maar de befit vanaf a bere van ma. Zodat die amanoe acsigado tag jere ibeteng met agibo bless me. Nou je bless me, maar nou de kin effetimi bere. Wat heeft dit te betekenen, o Allerhoogste? Dat God schreef leggen uit dat naar two people, 2 verschillende naties. Genesis 25 gaat checken. 2 verschillende naties. Met 2 verschillende profielen. 2 verschillende manieren. 2 verschillende filosofieën. Awan hasi, laten we beginnen bij Jacob, awan die geboren kon. Tweede, die botika blessi fu apadalek. Awan hasi, geboren kon. En de Bijbel zegt, hij was een huisman, een huisjongen. Amabelo beng. Hij ging niet rond te flanteren. Hij was altijd thuis. Hij was liever bij de schapen en de geiten en zo. Om die beesten te voeden. Mama's kindje, bedene ma. Maar pa, beloba, a oosten, Esau, die bedewa jager. Hij was een jager. Hij was een befaamde jager zelf. En a belobi Esau. Omdat, ja, mijn vader houdt altijd van jongens die een beetje in bomen klimmen, springen en een beetje rof zijn. Maar Jacob bede wa mama's kindje. Een family man. 2 verschillende naties. Wan elobe chillen. Wan elobe te keer rustig. Wan defing. A trouwens lop meki oproer in agrontapu. Oorlog. Jagen. Jacht maken op dingen. Hunting. Dat is Esau. Dat is Edom. Edom betekent rood. Rome is rood. Is de rode draak. A pausdom is sorry ook tot de ready de weer ready. Het betekent rood. Zo 2 verschillende naties zijn geboren uit 1 vrouw. En als streef volgens de profetie in Genesis 25 botang te adrijbaka voor Christus. En dat lees je ook, want de Romeinen hebben Christus gekruisigd. En de Romeinen zouden de overigen van Christus zijn volk vernietigen tot zijn wederkomst. Eigenlijk is dat de reden van zijn wederkomst. Oké, maar punt sambe wa meki ben ik even vergeten. Dus, ja, tewi gooi naar geschiedenis. Dan odi zus Annie, Jonatas, odi en alle anderen. Tewi gooi naar geschiedenis dat je ziet dat, nee, je vijand nooit kan op een sani geju. Sa ode geju benefit. Wat het ook is. Aan Euroko. Het kan niet. Van je vijand, oh, dat was het punt. Van je vijand, Rome, sang blessie, een transatlantische slavernij. Sang blessie, een transatlantische slavernij. Kon een pauselijke bul, dum diverses en een paar andere.
Sa bepaald dat Portugal en Spanje, de Romeinen, teki gimi, ala de kondre per Romeinen netang. Met andere woorden, heidenen. Eerst Zuid-Amerika, delen van Afrika, Azië. Teki gimi, a grondtapu, gimi bezit. Want Rome kwam weer aan de macht. Fa a kerkie voor Rome, die blessie a transatlantische slavernij, in a bakating, o oppo instituut, baka die de kier omensma, in a slavernij, voor oppo instituut no, want daarover ging die film, voor leer je nou over Jezus. Hoe? Die video zegt je, de kerken zijn geweest, die kerken waren er, om je op een andere manier nu in slavernij te zetten en te houden. Daarom Bob Marley was in free yourself from mental slavery. No one ma kan free you. Dat is refi. Oké. Dus we hebben Deuteronomie hoofdstuk 28 gelezen. Maar dan wil ik je aandacht vestigen nu op een boekwerk dat een beetje ondersteuning zal geven aan die video en aan het gepraat dat ik zojuist gedaan heb. Ik dacht dat ik geen geluid heb. Kolukoepje zo een boekwerk, een bepaald deel voor een boekwerk. Ja, daar zitten we. Dit boek, wanneer ik zeg, je kan veel vinden op het net, gratis ook. Google Books is een plek waar je kan gaan. Dus op Google, gewoon searchbar toch, Google, daar schrijf je Google Books. Dat je komt op een website voor Google, pe boeken. Je gaat geen boeken zien, maar you know moet search gewoon dat naar boeken. Een andere site waar je kan gaan om boeken en veel materiaal te vinden. En er zijn meer. Is archive.com. Archive. ARCHIVE.com. Dan kan je daar ook weer gaan zoeken naar boeken. Een hoop van ze kan je gewoon downloaden als een pdf. Zo ook heb ik dit gedownload van Google Books. Waarom? Omdat in video je ziet de boeken de maikari, dan kan je gaan zoeken, search, zoeken en actie voor de sanfu a verleden. Hebben we gelezen, Deuteronomie 4, vers 32. Zoeken en actie. Voerusma o doe onderzoeken, a boeken Daniel leren en a kennis a koni over meerder. Want zijnde, a boeken Hosea tegono, dat mijn volk gaat te gronden door gebrek aan kennis. Maar zoeken, you die nou aan go te gronden, you die nou aan dit. Want ik zie de filosofie, me kon denken steriel. Steriel werd dat a grofu boskopu eigenlijk voor Karen grofu, a lala boskopu. Je begrijpt het niet meer, omdat men het mooie is gaan kleuren voor je. Mijn volk gaat te gronden door gebrek aan kennis. En doe net dat Hollands of volk, dat je denkt, ja, te gronden door gebrek aan kennis. Oh, wacht, we sukkelen door gebrek aan kennis. Te gronden door gebrek aan kennis wil zeggen, je dit omdat in haar kennis. Je dit omdat in haar inzicht. Je las libi gewoon omdat kennis no de, inzicht no de, ino de bij. Je leeft niet in de realiteit. Want ja, het is niet belangrijk, heeft de kerk je geleerd. Dus ja, je teke van je kong. Maar intussen, Rome ik knap je wakti you. En je no sap dat je na vijand voor Rome. Dat weet je niet. Gebrek aan kennis. So, zie hier een boek. The Critical Review or Annals of Literature by a Society of Gentlemen, volume the 57th. En daarop moet je letten, if you go zoeken die. Je moet de 57th zoeken, de 57ste enzovoort. Dat wil go, het is uitgekomen in Romeinse cijfers, hier meer. Het moet 18, weet ik veel. We gaan naar pagina 155. Dus daar in de search dingen hoor. Maar in dat boek is het pagina 140. Ja. En daar heb ik dus iets gehighlight.
En om het even weer te tonen. Dit boek, hè. Het grote conflict. Mooi dik boek. TBG blader. Dat je zo Romeinen ineng. De staringen in dit boek zijn alleen maar Romeinen. Maar dit boek, theo lezing, en je gaat nu dus terug naar een andere bron, zoals dit geschiedenisboek, om het zo te noemen. Osorio wang manko. Ik noem het netjes, wang manko. Voor abukodisi. Je leest mooi, vindt het leuk en diepzinnig. Totdat je ontdekt van oké, nee, het is niet het heel pakket meegegeven. Want waarom lees ik dit niet in een boek als deze of de andere? Van E.J. White. Waarom lees ik dit niet? Want we hier hoofdstuk de Inquisitie. Maar waarom lees ik dat niet? Waarom lees ik die geschiedenis niet? We lezen wel over de vervolging van christenen in Europa. En dat die christenen zogenaamd naar Amerika de Puritijnen zijn geworden. En de aarde is de vrouw te hulp gekomen. En zo zijn de mensen op de Mayflower, die Romeinen, gekomen als protestanten naar Amerika. En toen hebben ze al die Indianen doodgemaakt. En toen hadden ze Thanksgiving. En toen vierde de kerk dat ook. Waarom? Omdat het zijn de Romeinen die het een verhaal. Een Bijbelse profetie. De Romeinen maken een verhaal. Oor je voor de gek. Dus wanneer je dit boek gaat lezen. En je komt nu een andere bron tegen. Andere bronnen tegen. Dat je begint stellen een vraag. Maar zijn de apistis voor een geschiedenis no de na boek deze? Koluku wat de broeder bedoelt. Je gaat terug naar dat boek met jou. En jij leest hopelijk met me mee. Let wel, sonsani inoma lezen indirect, maar deze batjori, dat je maar lezen vlot, de orenboeken. Bijvoorbeeld, dit woord hier is first. Maar dan, je tang maar dat fatu F de. Ai. S, egers F ook toe. S, egers F. Dus tegen man ontcijferen een woord, dan input schrijf je, oh wacht die, anom de wan S, wacht die nou S. Dus nu kan ik het gewoon vlot lezen, oké? Maar dat is een simpel iets. The first rifles of the Arabs of the slaving trade. We onderbouwen de video van ze net. Wat is de rol van de kerk geweest? Die kerken, ook de protestantse kerken, in de transatlantische slavernij. The first rivals of the Arabs, de eerste concurrenten van de Arabieren in die slavenhandel, were de Portugees, de Romeinen. Oké? De Portugees, die Romeinen leken niet op jou en ik. De Portugees since 1445. Whose preceding voyages were made merely in continuation of the war against the Arabs. Dus sinds 1445, de Portugezen, die Romeinen die we Portugezen noemen, die waren de concurrenten, de eerste concurrenten van de Arabieren. Oké. En het gaan van deze Portugezen naar het gebied daar was eigenlijk aan het begin die oorlog tegen hun, de Arabieren, whom King Alphonsus III had expelled from his dominions, de Moren. Dus nou die je leest Arabieren, ja, dat je hem vullen in de Moren. En de Moren, heb je ooit gegoogeld wie de Moren zijn geweest? Heb je het geprobeerd een keer? Moeten we het doen? Wel, ik ga het niet doen. Want ja, ik moet dan weer dit brengen naar daar. Maar de Moren zijn hele donkere Afrikanen geweest. Daarom Yoshi tapu de Europese konden schilden. Moren. Zwarte koppen. De kare moorkop ook toe. Boeng, dungru, blakka, mang. Dus deze Moren zijn die Arabieren waarover je hier leest. Maar in een filosofie, een whitewashing, dat je is die Arabier, like wat hier tra people know. En het zijn Arabieren, maar er is een whitewashing.
gekomen. Zoals met alle andere zaken. Whitewashing. Oké. Maar de oorspronkelijke Arabieren, Moren, waren heel donkere mensen. De konden voor Europa en bepaalde steden van Duitsland tot Engeland. Je ziet op de schilder voor de foto de Moren nog steeds en op gebouwen. Wie de mensen zijn geweest. Zo, er was een oorlog tegen de Moren, ook daar in Afrika, omdat de Moren Europa in bezit hadden. De Moren verdringen het Romeinse Rijk terug. De Moren bij de Wafdesma die bij elkaar Romeinse Rijk vadong. En zo de bekotek Europa. Spanje, Portugal, Duitsland, alle de kondre die zien dat de Moren bouwen op in de kondre zo saptide. Die Moren. Met de Moren samen leefden de Israëlieten daar in Europa. Die twee standaard waren ook vijanden, maar ze konden beter opschieten met elkaar dan de Moren en de Europeanen, de Romeinen. Geschiedenis in het kort. So we lezen nou hoe King Alphonsus III had expelled hoe de Moren. Europa, Rome die bij opkombaka, drijven alle Moren uit Europa. Eerst kreeg je de Inquisitie. Ja, dat ook. En toen werden ze verdreven. En de Israëlieten ook. Waarom? De Israëlieten lijken niet op de Romeinen. De Moren en de Israëlieten lijken wel op elkaar. Zo, er was dus een expulsion, een verdrijven van de Moren uit Europa. Wat lees je? The kidnapping pursuits of the Portuguese were favored by the papal donation. Door wie? Met sponsoring van Rome. Het ronselen van slaven in Afrika werd gesponsord door Rome. De kerk van Rome, het Romeinse Rijk. Favored by the papal donation of the new discovered countries, till Prince Henry, who meant to improve the discovery in Africa to other purposes than merely for the extirpation of Mohammedanen. Koning Henry, dacht van Engeland, die dacht van oké, unom godapin nomofu mek oorlog tegen de Moren, de Mohammedanen. Mek o gebruik de koning dus ook to gitradula. He forbade the kidnapping to his navigators. Pope Nicholas V, in that famous bull, de pauselijke bull, by which he granted the unknown world to the Portuguese and the Spaniards. De onbekende wereld werd blindelings geschonken aan de Portugezen en de Spanjaarden. Waarom? A dodelijke wond. Oh, je zegt nee, 1798. Nee, broeder, 1798, oké. Pope Nicholas V, in that famous bull, by which he granted the unknown world to the Portuguese and Spaniards, expressly permitted and ordered the Christians to reduce all infidels into slavery. Alle heidenen. Hoor en begreep de Moren en de Joden van Europa en elders. An order zealously executed by both these nations, Portugal en Spanje, hebben de opdrachten van Rome, het pausdom, tot de letter uitgevoerd. Die pauselijke bult, dum diversas, eeuwige slavernij voor alle heidenen. Hoor en begreep de Israëlieten. Ingi Blakamang. Professor Springel divides the history of the Negro trade. Negro trade
In een vorige video heb ik je gewezen Negroland in Afrika. Heel Afrika heeft geen Negro's. Pour de slaven, wel dat de Negro betang. Negro betekent black. Omdat na ini abuko handelingen, ding sma fu Antiochië in Griekenland, bekari de discipel fu Christus black. Why? Okay. Professor Sprengel divides the history of the Negro trade, slavenhandel, carried on by Christians door wie? Christenen. Rooms-katholieken en protestanten. Carried on by Christians into two principal periods. The first from 1443 to 1645. Zeg me waar ik in dit boek moet gaan lezen dat de christenen waarover deze zuster hier praat, de Puritijnen enzovoorts, zeg me waar ik kan lezen dat hun het zijn die de slavernij in het leven had geroepen. The first period is the time of its increase, during which not only its founders, the Portuguese, but the English, the Dutch, and the French dealt in Negro slaves. Oh, de Portugezen, de Engelsen, de Nederlanders, de Fransen, Romeinen deden aan de slavenhandel, het verhandelen van Negro's, Israëlieten. Sumana afvijand voor Rome, af Vierde Rijk. Openbaringen 12, vers 17. Ja. Israël. Die assa die ze kopiëren uit Trabuku, wat Adventisten niet willen geloven. Die assa die ze kopiëren uit Trabuku. Dan ik een pissie uit een boek. Dat ik moet delen. En dat wordt gemist door de professoren die komen aan walsen om te zeggen nee, Hebrew mensen zijn valse sectes, verkondigen leugens. Ja, maar welk hoofdstuk is het weer? Mist je pas aan in haar boek weer, hè? Ik heb het aangestipt. Ik heb het aangestipt. Hoofdstuk 4, de Waldense. Hoofdstuk 4, de Waldense. Oké? Hier gehighlight deel. Want dit boek is een samenstelling van historische boeken. Ze heeft geleend. Maar God heeft er gewezen in een visioen. Toch? Ze heeft geleend. Ze heeft gestolen. En dan lees ik op pagina 41 dit stukje. De vijanden van Rome, de Fransen, de Engelsen, de Spanjaarden, de Portugezen, de Duitsers, de Zweden, de Denen en noem maar op. De vijanden van Rome zijn de Israëlieten. Zijn twee verschillende volken. Wang de ina wet fu gado bedeel na ding en a trawang fadong mopofu grasi. Want a rebelleer. Zo, als dat zo is, dan ga ik nu lezen voor je. Geest der profetie Ellen White. Pagina 41. In de landen die buiten de invloedssfeer van Rome lagen, zijn er eeuwenlang groepen christenen geweest. Christenen, let wel, lees de boeken die in sabding de verberg worden. Christenen geweest die bijna volledig gevrijwaard zijn gebleven van de geloofsafval van het pausdom. Ze waren omringd door het heidendom en namen in de loop der eeuwen enkele dwalingen daarvan over, maar ze bleven de Bijbel beschouwen
als het enige richtsnoer voor het geloof en namen vele van zijn waarheden aan. Deze christenen, goed opletten, zevende dag Adventisten, deze christenen geloofden in de onveranderlijkheid van Gods wet en heiligden de Sabbat van het 4e gebod. Oké. In Midden-Afrika, waar? In Midden-Afrika, waar? In Midden-Afrika, in Midden-Afrika? Wat in Midden-Afrika? In Midden-Afrika en onder de Armeniërs, dat is ergens in het verre Europa, en de Armeniërs van Azië, waren er gemeenten die dit geloof en deze gebruiken hadden aangenomen. Aangenomen. Nee, het waren de Israëlieten. Waarom kunnen we dat zeggen? We gaan het ook weer hier lezen. Ja? We gaan het daar lezen. Go na. Oh nee, ik was al daar. Dus de vijanden van de Israëlieten, de Romeinen, die zijn geweest, de Fransen, alle de Europese landen. Maar hier dus in Ellen White's boek lees je, in de landen die buiten de invloedssfeer van Rome lagen, zijn er eeuwenlang groepen christenen geweest die bijna volledig gevrijwaard zijn gebleven van de geloofsafval van het pausdom. Denot bedomening a pausdom. Oké. Waar waren deze groepen dan? Dan zegt ze, niet in Europa. Armenië. Armenië naar Azië egwe. Azië egwe. Niet in Europa. Niet in Spanje, niet in Portugal, niet in Duitsland, niet in Rome. Nee. In Midden-Afrika. Waarom Midden-Afrika? Koluku geschiedenis. Dus de vijanden van Rome waren de Europese. De vijanden van Rome zijn de Israëlieten, de ware christenen. Oké. During the latter period, these 4 nations were obliged to share that trade with the Swedes, de Zweden, the Danes, de Denen, and the Brandenburgers. I don't know who the Brandenburgers are. The North Americans, de Amerikanen, toch? This must have go settled in America. And since 1778, with the Spaniards, okay. Their trade, however, still increased not only by the Swedes and the Brandenburgers, ceasing their navigations to the coast of Guinea, but from the annual demand of a supply of more than 100,000 Negroes, recruits for their own colonies, the Christenen, hè? The author confines his relation of the first Negro trade to that carried on by the Portuguese and Spaniards. Oké. Je mag dit alles lezen voor jezelf if je vindt het boek goed om te lezen. King John, kan ik het even vergroten, ja? Vergroting, zodat ik kan lezen. King John II in 1492. Wanneer begon slavernij? 1492, toch? Oké. King John II in 1492 expelled all the Jews. Wacht. Wat betekent expel? Expel wil zeggen uitzetten. Expel wil zeggen uitzetten. King John doe in 1492 die slavernij opging door de Romeinen. King John II in 1492 expelled all the Jews to the island of St. Thomas. Niet St. Thomas hier in Zuid-Amerika, het Caribisch gebied, nee. St. Thomas voor de kust van West-Afrika moet het zijn, West-Afrika. Ja, West-Afrika denk ik. St. Thomas, which had been discovered in 1471
and to other Portuguese settlements on the continent of where? Afrika. Dus waar zijn al de Joden die in Europa woonden toen de Moren verdreven werden, die zwarte mensen, die Arabieren, die Afrikanen, die Moren. En veel Israëlieten waren ook Moren geworden hoor, vergis je niet. Maar de Israëliet, de Joden voor Europa, go, waar zijn ze naartoe gegaan? Men heeft ze verdreven. Waar naartoe? Aan het desma bij mag ik de Egiboto gwa China. Nee, ze zijn gedeporteerd. Allemaal uit Europa. Waar? Uit Europa. De one die bij in Europa. Om waar te zetten. De Island of St. Thomas ontdekte 1471. En de andere groepen op Portugese nederzettingen op het Afrikaanse continent. Grote conflict. Ellen G. White. Deze christenen geloofden in de onveranderlijkheid van Gods wet en heiligden de Sabbat van het 4e gebod. In Midden-Afrika, Negroland, ga mijn vorige video daarover zoeken. Negroland, Midden-Afrika, die wildernis van Openbaring hoofdstuk 12. If you see de Romeinen omsingelen voor toe Christus betekent de Joden, de discipel. If you see de Romeinen, die mensen die later zouden heten de Nederlanders, de Belgen, de Portugezen, de Engelsen. If you see de Romeinen omsingel af foto, vluchten go naar de bergi. Vluchten go in a wilderness. Niet naar de kant van het Romeinse Rijk. Nee, daar ben je gek. Gwa Afrika Zee. Want Israël ligt precies daartussen. Tussen het Romeinse Rijk van toen en Afrika. Dus de vluchten go naar Zee pe Christus of pe Mafu Christus ja Maria en Jozef betja Christus go in Afrika. Egypte Zee egwe. Maar de Israëlieten die zijn niet naar Egypte gegaan als zodanig. De go in a wilderness, want profetie etego no gado berei wan pisi in wan pisi fu a wilderness voor en people fu go chibri. Nou, peden chibri de Romeinen, niet uit Europa, want ze werden verdreven uit Europa later. Ze werden verdreven uit Europa ook. En gedeporteerd naar ook Afrika. Why? Waarom? Van waar kom je? Wie ben je? Wat is de rol van de kerk dat je het niet weet? Terwijl geschiedenis leert je. So King John II expellale den juk mopo uit in Kondre. En de Europese Kondre potale desma die ziet op den eilanden voor eiland St. Thomas en later de Portugese nederzettingen naar in Afrika. Oké. Wie kan me eraan? Wie helpt me aan die informatie? Pemika lezen dat je wat hier Kondre bij de na soso Europees ogende Joden voor de transatlantische slavernij en zelf in die periode. Wie helpt me aan een boek of documenten dat wan kondre wan gebiedsdeel voor Afrika bende, pe Europa lijkende, Europees lijkende, witma-achtige Joden bij de in Afrika, een hele groep, omdat mensen uit Europa had gezet. Wie helpt me aan die informatie? Niemand, je gaat niet kunnen, want het is niet gebeurd. Het is niet gebeurd. Wie daar wel was, waren de op u en ik lijkende Israëlieten die in Europa woonden en gedeporteerd werden naar Afrika. Let wel, er waren al Israëlieten in Afrika sinds 70 na Christus. Negroland, google het. So, de geschiedenis op je uit, dat een boek grote strijd. Waar werden de Israëlieten, de Joden van Europa geplaatst, Afrika? En ik lees vanaf hier.
And from these banished Jews, deze verbannen Joden, the black Portuguese, what? The what? The black Portuguese, one negro, betekent zwart. The black Portuguese, the wie? The black Portuguese, as they are called, and the Jews in Loango. What is Loango? Huh? Ano ang presi Nigeria dap in Loango? Ano ang to doning rejase tag de na nee, that is wel terecht. Loango. Maar de denken we cultuur aan die Loanga wa presi. Wie woonde daar in Loango? Jews. Zo 1. De Portugese Joden werden uitgezet uit Portugal en de geschiedenis leert ons de Black Jews. Werden witte Joden gezet uit Portugal? De Black Jews. Oh. Dus wiens zal ik van Christus bij de Egypte? Ik ben gaan zoeken in een vinding. Zo ook to in een vinden Jews in Afrika. If you know saptak na Jews. Zo weten vele mensen die op mij en u lijken niet. Dat nee. Ano Afrikaan bedegoteki. Na Jew degoteki. Joden. Want men wist precies. Wie wist als geen ander wie waar te halen was? De mensen die begonnen zijn met de transatlantische slavernij, toch? De Spanjaarden en de Portugezen. Of niet? So, and from these banished Jews, the black Portuguese, as they are called, and the Jews in Loango, who are despised even by the very Negroes, are descended. Oh, oké. Oké, dus ze zijn niet valse Joden. Oh, dus die ene in Afrika. Die Jews in Loango en al die landen in Midden-Afrika daar. Ze zijn geen valse Joden. Want de geschiedenis leert ons, de wan die de poer uit Europa, dan de wan die bedeb dapikba, hoewel die bij lop makandra, ze stammen van elkaar af. Oké. Nee, maar Ellen White heeft het niet gezien. De kerken weten het ook niet. No, de kerken weten het niet. Oké. Ja. By these colonists, St. Thomas soon became a considerable place of trade. So, ja, handel begint drijven. Een soort handel. Slavenhandel. Dat jumpo ik hier. In the beginning of the 15th century, 1400, the Spaniards and Portuguese began to transport Negroes, deze Joden. Contexto. Je moet ze maar lezen in context. Dit is Afrikaan. Negroes. In the beginning of the 15th century, the Spaniards and Portuguese began to transport Negroes for familiar labors. Or familiar labors, ik weet niet wat dat is. To the West Indies en Brazils. Dus wie hebben deze Portugezen en Spanjaarden die zwarte Joden uit Portugal en Spanje en de rest van Europa hebben verdreven naar Afrika, precies gehaald om hier in de West-Indies te komen wonen en te werken. Hier in Suriname, Guyana, Frankrijk, Brazil, Amerika en zo. Wie zijn je voorouders geweest? De kerk weet het niet. De geschiedenis weet het ook niet meer. De profetie heeft het ook niet gezien. Of we leven naar de leer en de filosofie van de Romeinen. Want de Romeinen zijn de mensen die precies wisten wie ze zijn gaan halen. If me put me money in a ukujaso. En me in one tenta mogo teka money. Me sa precies mogo teka money. En soort money dat if na SRD, if na euro, if na Duitse frank, of if na go to staff, if na silver, of na tarateketi. Me sap sami pot pe.
Oh, maar de Portugezen, de Spanjaarden, de Nederlanders, de Zweden, de kolonisator zegt aan jou via je school en je kerk: we weten niet wie die slaven zijn geweest. We weten, niet we weten alleen dat ze uit Afrika komen. Oh, oké. Geweldig hoor. Want zover ik weet heb ik dit boek niet in mijn slaap geschreven. The Spaniards, on their first settling in the West Indies, immediately treated the native of that part of the globe according to the Pope's instruction. Welke instruction? Om ze tot slaaf te maken en te vermoorden en te vernietigen. Dat lees je in het boek Open, Deuteronomie 28. Slaven. Dus voor deze manier nee. Alleen blakamang zijn de Israëlieten. You're lying. They divided them by families or districts among themselves as slaves. The poor Indians were now forced to die for pearls, to wash gold sand, and to work gold and silver mines for their new masters. They were often carried far from their native home. Oh, je weet ook niet dat Indianen bij de vleet zijn gebracht naar de andere kant van de wereld. Dat weet je ook niet. Omdat die leren is aan die stapus schoren. Ook niet in de kerk. Ook niet door de visioenen van Ellen White. They were often carried far from their native homes and, in short, they were so miserably fed and used that in a short time these countries were entirely depopulated. Nee, broeder Michael. Discovery Channel zegt, we weten niet waar die mensen zijn geweest die de grote steden in Guatemala stad, die in de jungle zitten nu. Nu. Boom, biggie foto in Guatemala. Guatemala, Nicaragua, hier Midden-Amerika na bewoonde. Boom, biggie foto in Abusi. We weten niet waar die mensen naartoe zijn gegaan. We weten niet waar de mensen van Cusco zijn gegaan. We weten ook niet waar de Indianen van Bahamas zijn. We weten niet waar de mensen van Trinidad zijn gegaan. Die Indianen van daar, die van Jamaica. Unosapedes, maar go. Ja hoor, inasabi. Ontvolk, de ganse boel. In order to supply that loss, a depopulatie, in order to supply to that loss, the Spaniards carried off the other Indians who were not yet subdued. Oh, dus dit heb ik hier een hele presie. Kala des mak mo po uit Hispaniola dat na Haiti na Santo Domingo o Dominica. Di de pura la des madapek girbay na alasma. Dadeng dego tek tra ingi pod dape. Maar hallo. Mineshi ingi ini Haiti. Oh, datawan tra chapiter. Want suma bende de ingi. Is een andere chapiter. Want dan no wins ishi de ingi. Yo tak nee, ano de ingi sa benja. Want ze hebben je niet geleerd dat den Jew betan jakba dat 10 stammen verloren stammen van Israël de nou tegen. Dat ga je niet zeggen. De nou tegen. The Spanish court at last prohibited those violences, but the Spaniards soon found means for evading the orders of their court. They decried the Indians in Europe as the most sanguinary race of savages. Oh, so then begin taki, de Indianen die ze hier hebben ontmoet in het bos, waren menseneters. Ze waren barbaren, ongeschoold. If je des maar de nyande igi, de fetanga, de nyande srefi, na a ladies voor Rome, un lera scoro. Want wat deden deze Europese landen? Ze vonden tjutjas om die
ja, die regels die de koningshuizen zetten, want dat zijn bij grosje de bekira leresma. En straks, una oro como moro, dat sa den kolonisator ben du, den conquistador, dat de bigi verteri in Europa, dat desma sa de comidja de vredelievende sma, na menseneter, kannibalen, savages, ongeschoolde, verschrikkelijke mensen, ze zijn erger dan dieren. Oh, dus jij leest geschiedenisboeken, imsap van je leest den boeken. They decry the Indians in Europe as the most sanguinary race of savages, on which Ferdinand repealed his former orders. Dus de koning Ferdinand van Spanje, kinki a opdracht van baka. Want dat betekent, nee, unam ronsel no ans mamoro, unam akir no ans mamoro en zo. A kinki baka, want if na dati, da wa leti da omkeer. Dus maar die zei dat onbehandeld is zo werkelijk. On which Ferdinand repealed his former orders and bade them carry off these cannibals by force. Futjadens maar de cannibalen guanga krachtig geweld from their native places. Dus de pursma jaso futjade go ta kota United States. De purfu Argentinië dat de tjade kopodja so de mandis do. And to treat and sell them as slaves. Okay. Las Casas merits consisted in favoring South America from an entire depopulation. Las Casas was geheld, maar hij zei unomkeer des maar want waarom effikier a arbeid volk vida an eurokoto. What before him had been already done by private Spanish individuals, he procured to be done by a general royal order, or he proposed Negroes instead of the new Moorish slaves, who had till then been sent to America. Oh, okay. Dus dan no Las Casas taki, kulib de ingi so siya sukir de alang malagba. Kogo tek desma so bepot in Europe, in Africa. Kogo tek den Jew, so lip dape, daw tja de kwa disi, wande dat lukup timoro tra. He also deserved well of the commerce of America by procuring by his that the Negro slaves who before, like all other necessaries, had been sent from Seville or other Spanish harbors, Seville, Sevilla de Sevilla. Okay. Oh, dus, wacht. Ibe ab Negros, oh, so, in Sevilla. Okay. O upurde da pe Sevilla or other Spanish harbors. Okay. Oh, dus upur, okay, upur Negro slave ook toe uit. Okay. Ik wist het niet. Or Spanish harbors were to be directly transported from Guinea to the West Indies, and that, of course, America was more expeditiously furnished with the laborers wanted. Oh, okay. The permissions for thus kidnapping and carrying off the natives into slavery were openly sold by the Portuguese governors, and these licensed kidnappers fetched their commodities from the most inaccessible forest and wildernesses. Hallo, brother Michael. Ja, dit stukje had je niet gezien. Pero ik denk, de Jew, want hoe lees ik dat de Jew, die de poer uit Europa, pot in Afrika, dengo teki. Hoe lees je ook toe, dat de pot de Jew voor Europa, de blakke Portugees, na Spanjaarden, makandra na de wang onder andere voor Luango, de blakke Jew. In Afrika. So tede begin nga transatlantische slavernij een paar jaren daarna, suma de goteki.
den ju. Peregotik den ju de Portugezen in de meest ondringbare wildernis voor Afrika. Wildernis? Lezen. Terug naar Openbaring hoofdstuk 12. Laten we het lezen. Pe Israël bem gotibri. Kolesi. Zijn de Portugezen, nanga Spanjaarden, we lezen nu van de Portugezen, zijn de ronselaar, de kidnapper, die go in de meest ondoordringbare gebieden voor Afrika. Zijn de nou naar Marokko, Egypte, die bewoonde gebieden, waar de Afrikanen gewoon waren, Ethiopië en noem maar op. Omdat dan nou dende bij Afvanodo. Ano dembe de vijand voor de Romeinen. De Israëlieten. Pedefen de Israëlieten in een jungle in de ondoordringbare gebieden van Afrika. Dat lezen, luku, if desma voor 12 law of IUIC of de tragroepus ma LA. Zo ik van de Adventist brada en verkondig hoe kalasi. Secten, ze liegen. Ze zijn verward. Dit is op niks. Koluku sa Bijbel taki. En koluku if hij kon overeen. Nanga sang a getuigenis voor historia etegono. Openbaringen 12. Vers 15, 16. En de slang. Dat is Satan. Wierp uit haar bek water achter de vrouw als een stroom. You can see watra like de natie, de people, die unshi, de Portugezen, de Spanjaarden, de Denen, alle soort volk. Ik kom op je af, want watra, na natie en mensen en zo. So you can see ook toe. Dus de slang wierp uit haar bek water achter de vrouw als een stroom. Informatie nou een stroom ook daar. Daarom moet beginnen aan filosofie. Van wat fight people disi? Ko fight aan filosofie. Ko fight aan Bijbel leer. Troebel leer. Ko bruya de verstand voor de nomashi trumor. Sumana ding en sumana uno. Een stroom. Oké. Om haar door de stroom te laten medesleuren. Worden ze niet meegesleurd door de stroom? Zeggen ze niet nu allemaal, we zijn Afrikanen, we zijn christenen, we zijn adventisten. Niets meer is belangrijker dan dat. Nee, die stroom aan valse informatie. We worden meegesleurd. We gaan in de cultuur, we gaan in de cultuur voor de tranasi. Nee, we gaan in de religie. Pegado taki we dape yo go in de religie fudesma. Be bari dape yo go in de religie fudesma. We worden meegetrokken in die stroom van filosofieën en menselijke overleveringen en drogleringen. We worden meegesleurd. Ja. Het is die oorlogvoering van de draak, van Rome, van de slang, van de duivel. Om haar door de stroom te laten medesleuren. En de aarde. De wie? De aarde kwam de vrouw te hulp. A grondtapu op een passie die a people Israël, a people fugado, fu vluchten die abrada, Esau, Edom, de Romein. Oké, maar hoe? De aarde kwam de vrouw te hulp en de aarde opende haar mond en verzwolg de stroom die de draak uit zijn bek geworpen had. Oké, maar dat aan een tekst zou bewani. Een tekst dat is hogerop. Vers 6. En de vrouw vluchtte naar de woestijn. Oké, broeder, u zegt woestijn. Maar waarom zegt u woestijn? Er is een echo ergens. Hè? Maar hier een echo.
Da brada o teken, shalom, brada. Brada o teken King James. Do, teka sem tekst, Openbaring 12, vers 6. Want nou de tegen de go tek ding de slaaf in de moro ondrinkbare gebieden voor Afrika. In de vorige video waar ik hierover gesproken had, Missouri aan Midden-Afrika, Negroland, dat na in a jungle. Isap van de bigisma, no ooit die acties revi, maar dat van de bigisma funo, vluchtig me uit a foto jaso de plantage, go gewoon in a busi, fa! Ah, de begwen desan di sikpa. Zijnde, de Romeinen, Portugezen, Spanjaarden, Nederlanders, Belgen en alle desmadati, ko sukunu in een ondrinkbaar gebied voor Afrika. Why not go? Why not? Alas ma die ronwa operation, sabita, jum dwing kosten effectief. Inom doen buitensporige sani, wana, so, je gaat schade lijden, o kost die moro. Zijn die nog gewoon in Ethiopië? Zijn die nog in Egypte? Zijn die nog in Marokko? Footex die gewoon in de foto je kan vinden. Zijn de expliciet je go in a jungle. Omdat die sap sumadap Je weet wie daar was. Je weet wie daar woonde. Je sabi want je naar Rome. En Rome op een vijand Israël. Ko lees ik dat King James tegen of a sem tekst die we lees wildernis na. En zo je moet lezen Bijbel ook. Of sap tak soms de kinky woord. Dat je normaal in normaal puzzeling. Je kan het niet zien. Openbaring hoofdstuk 12 vers 6. And the woman fled into the wilderness. And what? Into the wilderness. And we? Into the wilderness, where she had a place prepared of God. Tegado prepare een presige volk dat na in a wilderness, in a jungle, in a busi pestras man kong. So mij leerde de Romein voor opereren in a jungle. En dit is zo dat die voor Srananja, degers mangayu, dan de wan voor Colombia, dan ala de soort kondre, leerding jungle warfare. So, de Romein leer jungle warfare. Bij ons. Oké, dus dat tekst tegen vers 6, King James. And the woman, that is Israel, fled into the wilderness, where she had a place prepared of God, that they should feed her, voor onderhouding dat je a gemeente, voor aan dat je, voor bouwen schrijf dat je op, 1203 score days. Oh, zo lang. Wacht. 1000, what? 1203 score days. 1260. Oh, look. Dus een vrouw go in jungle. Geschiedenis is tegen de Portugees go in een more ondrinkbaar jungle voor Afrika voor go poor slaaf. O lees ook toe dat de slaaf sa de potdape, de sma uit Europa, de Joden sa de potdape in Afrika. Makaner na nga de loangus mga ala de trastama sa na Israelit. De slaaf dati na blakasma, de Joden dat bij de blakasma. Dat hebben we gelezen. Oké, maar nu gaan ze diep in de jungle om meer mensen te ronselen voor de slavernij. We lezen jungle. Bijbel tegen een gemeente vluchten go in a jungle. Voor Kibri gide Romein. Olanga de be Kibri gide Romein. Bijbelboekutaki 1260 dagen. Dan gaan we terug naar grote conflict. Semcode, pagina 41. Dat stukje over Waldense, maar dat is dit. In de landen die buiten de invloedssfeer van Rome lagen. Arkatekst voor Romeinen 12, Openbaring 12, vers 6. En de vrouw vluchtte naar de jungle, waar ze een plaats heeft door God bereid, opdat ze daar in de jungle 1260 dagen onderhouden zou worden. Oh, oké. Dat ko lees die.
In de landen die buiten de invloedssfeer van Rome lagen, waar de vrouw dus in de jungle onderhouden kon worden, de ina invloedssfeer voor Rome, voor de Romeinse filosofie, voor going afval. Nee, je de ina jungle tapisrefi, voor gado sit you kong, voor voeden you nanga atru aleri, voor tan you bribi. Zijn er eeuwenlang groepen christenen geweest die bijna volledig gevrijwaard zijn gebleven van de geloofsafval van het pausdom. Ze waren omringd door het heidendom en namen in de loop der eeuwen, ja dat is waar, in de loop der eeuwen enkele dwalingen daarvan over, maar ze bleven de Bijbel beschouwen als het enige richtsnoer voor het geloof. En namen vele van zijn waarheden aan. Deze christenen geloofden in de onveranderlijkheid van Gods wet. Oké. En heiligden de Sabbat. Oké. Van het 4e gebod. In Midden-Afrika en onder de Armeniërs van Azië waren gemeenten die dit geloof en deze gebruiken hadden overgenomen. Een aantal eeuwen was dus Gods volk in de jungle, in die wildernis, weg van Rome. Oh, oké. Dan wil ik naar scherm bakken. Oké. Dus ano zomaar de Portugezen go in a jungle voor Afrika go suku suma de kamik tot slaaf. Ano zomaar. Oh, de besa precies suma de go teki. Maar ik wil gaan afronden hiermee hoor. As the Spaniards themselves could not trade to Guinea on account of their war with Portugal, Dutch merchants offered to carry on that trade for them. Die Spanje no bemandu a slavenhandel omdat de bij in oorlog naar Portugal. Portugal ben de astaring eerste. Dan de Hollanders notaki. Hey, ko uno duengo. Oh, wie zijn de Hollanders gaan halen? Dezelfde mensen. The Dutch had traded with Guinea for gold ever since 1593. They traded with Guinea, traded with that. De ano na nga de Afrikaner. Nee. Ding be opo settlements, nederzettingen in de Conreditie en de nederzettingen bedreven handel naar Portugal, Portugal, de Nederlanders enzovoorts. Oké. The Dutch had traded with Guinea for gold ever since 1593. And whilst they were masters of the Brazils, de Hollander be ab de brachon hier nederzetting ja sa de kar brachon. They also carried on a considerable slave trade, but their proposals were declined by the Chamber or Court of Trade at Seville. Ik ga het daarop houden. Dat was ook alles van dit hoofdstuk. Dat nou, we lukken moro dipi uitgelegd. A invloed voor Rome. A rol voor Rome. Rome. De Nederlanders, de Portugezen, de Spanjaarden, de Denen, de Zweden, noem maar op. Het is Rome. En de sem volk voor attent dat hij, na de volk sa de inattenditie. Zijn geen andere mensen? Hetzelfde volk van toen, de Romeinen, zijn er vandaag. Daarmee denk je dat if een nageslacht voor de Romeinen dit aan heeft idee, het Verenigd Europa, daarmee denk je dat desmasa de tek bewust den ju sa de tek bewust knappen uit Afrika dit aan heeft idee. Daarmee denk je dat Openbaring 12 vers 17 sa etaki voor een strena in een eindtijd, het overgen van haar nageslacht voor een vrouw, een gemeente die zie, daarmee denk je dat een oorlog voor een draak, Rome, Edom, nou een stree tegen jou.
Dat mi denki, dat de Romein ekon, dat de nekomoren nga isri harnas. De Romeinen zijn de Romeinen toch de dag van vandaag. Het zijn gewoon de Spanjaarden, de Duitsers, de Portugezen en noem maar op. So if this man is naar Rome in attenditie, wat ze ook zijn, dan zou ik graag willen weten, wie zijn dan in deze tijd de Israëlieten? Want dan hebben hun, de Israëlieten, een probleem. Of niet? Oh, je vindt van niet. Oh, ze hebben geen probleem. Oh, je hebt geen probleem. If you naar de Israëliet, sang misori uit Wabukunomo, dan nee. Na de Israëlieten de verbannen, de one die bevluchtig mogen in een wilderness sinds 70 na Christus. En de one die de Europeaan Rome verwijderpoeren uit Europa, pot in Afrika, in Abakate, 1471. Hier. 1471, de man ontdekt bepaalde gebieden in Afrika voor meki koloniestappen. 1471. Daarvoor, in de jaren daarvoor, het ze tegen de Moren en de Israëlieten, de Joden in Europa, ben begin. Zo die uiteindelijk Rome, een dodelijke wond geneesbaka, dat Rome begint strijd tegen de Moren, voor teka gebiedsdeelvoeding over, want de Moren bekmoppen uit Afrika en de Israëlieten bekmoppen uit ook to asem kontring, voor Bob Europa zullen vader, dus ze namen het gebiedsdeel van de Romeinen over. Maar die Rome dodelijke gewond genezen, dat de begin feit na de Moren, verdreef de Moren uit Europa en ook toen de Joden. Want hier, Romeinen konden niet goed onderweg hoor met de Joden, de eerste christenen, zijnde, omdat de eerste christenen betaan in de wetten en geboden en verordeningen voor God. Je memre Mordechai, je memre sa Haman betahi, want people de in je kondre ahasferos, sa de aparti. Ze hebben hun eigen regels en wetten. Deze mensen moet je uitroeien. Want die frustreren het systeem. Ja. Ze buigen voor niemand. Je memre tahi Mordechai, voor Mordechai schreef het aan boygi. Alas ma be boygi, te Haman bekong. En Haman, beste vriend, was een Edomiet. Haman, in een hof voor de Mede en de Persen. Ten tijde van koningin Esther. Haman was een Edomiet, was een Romein hoor. Dus die Mordechai, alles maar een boygigi Haman, wat hij had een hoge functie in het rijk. De eerste Edomiet had bij Absalom een functie in Medisch Rijk, Assyrische Rijk. Alles maar bij boygigi Mordechai, Haman. Alleen Mordechai niet, want Mordechai, zegt de Bijbel, was een Jood. En Joden doen dat niet. Joden leren dat je boygigi libisma, je mag boygigi libisma. Doe dat niet in boygigi, niet eens die engel. De engel schreef het tegen in een boygigi gimme, want mawa recommend ik you. Gigado in boygigi. So Mordechai no be boygigi Haman. En Haman be urak ala die ay luko en des, maar schreef be luko tak, vervangen kill dis jongen. Alles mij boy amasi, amandis onbeschoft jongen. Amandis na protocol jongen, amandis na normen en waarden. Deze man dreef de zaak op de spit, ne? Of wat dit op de spits. Amai chara sang go tena breekpunt. No. Inom deso misaptak yaw bribi mang ma. Inom deso ino kan disrespect yere na. If God take me minom duan sa ni minodwera da kan ning president die of die minodweng. I kan de hoog geplaatst of niet minodweng. Want God taki inom dwing. So Haman be een probleem tak Mordechai neerboygi. Dus zo kwam hij met het voorstel, kourui desma die uit deze mensen hebben hun eigen regels en wetten en verordeningen. Rome altijd bij een probleem naar de true christen ding waren Joden. Omdat Rome
Be verkondig je eigen menselijke leer. En een kerkje voor Rome kan een eigen Babylonische godsdienst. So de true king, je mag de geschiedenis, je zoekt, go naar Google Books, dat je zoekt Inquisition. Go lezen geschiedenis voor Inquisition. Ga het lezen. Doe jezelf een favor, want in de grote strijd ga je het niet lezen. Doe jezelf een favor. Go lezen Inquisition. Sading Juna in Inquisition in Spain en Portugal. Go lezen wat het inhield en waarom. Die mensen werden gedwongen Rooms-Katholiek te worden. Terwijl ik de eerder, de meeste van dit ik de eerder. De bekeerde eerder dan voor mij de kinderen lomsusma, christen. Je gaat lezen christen. De keerde eerder. Dat weet je niet van de geschiedenis, hè? De jompa liba eerder dan voor de kinderen Rooms-Katholiek. Weet je niet van de geschiedenis, hè? Je weet het niet, want de tegi. Zo Rome heeft altijd een probleem gehad met de Israëlieten. Wiens Iwan Karding christenen. Altijd. Dat two soort of people. Maar goed, we hebben te veel gesproken. We leggen een basis die een video. En die video is ook een geestelijke video. Maar hij legt je mooi fijn netjes naar een bijbeltekst. Hij heerst niet voor Rome. Dus ik ben een half uurtje zoet. Ik ga met je meekijken. En we proberen voor leren. Voor broko. Een filosofie. Voor Rome. Ja, en wie denk je? Maakt niet uit als je van de kerk. Vooral als je van een christelijke kerk bent. Broko. Een betovering in je denken. Want je. Ingi blakkamang. Je naar de Israëliet. Je. Komen de Grieken met geschenken, vertrouw ze niet. De Romeinen voor fossi, naar de Romeinen voor tide. De smadino boigi de Romeinen, naar de troep king voor Israël. Zo, ko ruim de smadis op, want onwas zit een nieuwe wereldorde en hoe saptak de smadisi, o jensatori. Dus als je weet wie je bent of niet, hier, die vervolging bij begin. Je denkt dat de Romeinen of de Assyriërs bij Lukutak, wie is een gelovige hier? Oh, je nee, bribi. Oh, je nou een atheïst. Israëliet, jij daar. Oh, jij bent een Israëliet. No, no, kiri. Uno, chari, wa gevangenis. Uno, chari, go in slavernij. Nee. Dus if you vindt dat je een christen, of je vindt dat je een jood of niet, dat is je zaak, dat is je sport. De Romeinen, or rekening na dat. Laat me daarbij laten. Dan gaan we naar... May trapje wagip saja. We gaan dan naar die video. Ik ben een half uurtje weg. Want het duurt een half uurtje. We loeken de Red Dragon. En het wordt je haarfijn uitgelegd. Veel kijkplezier. Okay, let's take a quick look at our timeline. Around 33 AD, the children of Judah had given Yeshua over to the Red Dragon to be killed by Roman crucifixion. After the Messiah's death and resurrection, the Red Dragon destroyed Jerusalem in 70 AD. Along with destroying the Most High's temple, Rome razed the Most High's temple to the ground. The children of Judah were then persecuted mercilessly by the Red Dragon. And around 321 AD, the Red Dragon seized control of the Christian church when the Roman Emperor Constantine was made the head of the Christian church. It was at this time the Red Dragon began changing the Most High's laws, statutes, and commandments. For example, the Emperor of Rome established Sunday as the new day of rest and outlawed observing the Most High Yah's laws, statutes, and commandments. Around 711 AD, the Muslims, Saracens, and Jews conquered Spain and Portugal.
Led by Commander Tariq ibn Zayed, for a time the Jews lived peaceably with their Muslim brothers in Spain and Portugal. The children of Judah from around the region flooded into Spain and Portugal. However, as time passed on, the Talmud was introduced to the Jews of Spain and Portugal. This caused the children of Judah to follow after the traditions of men, instead of following after the laws, statutes, and commandments of the Most High Yah. This caused the Jews of Spain and Portugal to be placed under a curse. This is when the Red Dragon repaid the Jews and the Muslims back for his defeat in 711 AD in Spain and Portugal. The Red Dragon began laying the foundation for the Inquisition and the transatlantic slave trade. The Red Dragon issued a series of papal bulls and edicts or decrees that would raise the level of Judah's persecution to new heights for many years to come. These decrees and papal bulls would send the children of Judah to the four corners of the world as slaves. It would also kill the men and women of Judah who would not forfeit the Most High's laws, statutes, and commandments of the Most High Yah. And last but not least, these papal bulls would spread the Red Dragon's version of Christianity around the world. The Red Dragon would use its power to deceive the whole world. Let's take a closer look. In the early 1400s, the Red Dragon took back most of Spain and Portugal from the Jews and the Muslims. Only the small territory of Granada remained. However, many Jews and Muslims still remained in Spain and Portugal. In other words, they surrendered to the Roman Christian forces. The Roman Christian masters didn't dare persecute those that remained because they still had a sizable Muslim presence in Granada. It was at this time that the Pope issued a series of papal bulls and edicts or laws that would change the course of Christianity and the path of mankind forever. Let's take a closer look at the papal bulls called Dum Diversus and Romanus Pontifex. Again, after the triumphs of 1441 and 1442, when the first natives and gold dust had been brought to Europe from the Sahara coast, Prince Henry appeals directly to the whole body of Christian sovereigns for aid in his discovery and conquest. Nor is this appeal of one of mere sentiment. In return for cooperation, King Henry offers to divide his profits with his allies. Neither in the 15th nor the 12th century are plans of crusade always destitute of a business understanding. But the common action once found attainable is so no longer. The Portuguese offers are everywhere declined. Portugal as a nation must carry on its crusade alone. Though volunteers from other countries might flock to its standards, it is now, therefore, that the prince sends his embassy to the Holy See, or the Pope, under Lopez de Azevedo, and obtains from the same Eugenius IV the celebrated bull of December 1442, granting the forgiveness of sin to all those engaged in the war against the Moors. Skipping ahead. The same note of crusade is repeatedly struck by the pontiffs of the next decades, all contemporaries of the infant. Thus, Nicholas V in 1452, by the bull Dum Diversus, authorizes the king of Portugal to make war upon the infidels, to conquer their lands, and to enslave their persons.
And the following reference reads, and it reads, by the bull Dum Diversus, June 18th, 1452, Nicholas V granted King Alfonso general and indefinite powers to search out and conquer all pagans, enslave them, and appropriate their lands and goods. The bull Romanus Pontifex, on the other hand, settled the dispute between Portugal and Spain in favor of Portugal, and apparently for the first time granted Portugal exclusive rights in the vast southerly region. It confirmed the bull Dum Diversus, specified the district to which it applied, Ceuta, and the district of Capes Bajador, and Nail through all Guinea, the west coast of Africa, and beyond towards the southern shore, and declared that this, together with all other lands acquired by Portugal from the infidels before or after 1452, belonged to King Alfonso, his successors, and Prince Henry, and to no others. And now, let's take a closer look at the actual text of the Red Dragon's Papal Bulls. After all, the devil is in the details. The Papal Bull begins by proclaiming the Pope to be the key bearer of the heavenly kingdom. He then goes on to declare himself the replacement of Christ. And last but not least, the Pope proclaims to be God on earth, as the following reference reads, but since we hold upon this earth the place of God Almighty. And the Papal Bull reads, the Roman Pontiff, successor of the key bearer of the heavenly kingdom, and vicar or replacement of Jesus Christ. We note that Lucifer, or the devil, has beliefs identical to the Pope. In Isaiah chapter 14, verse 12, which reads, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? For thou sayest in thine heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will sit also upon the mount of the congregation, in the sides of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. We see Lucifer's desire to be God, just like the Pope, or the Red Dragon, proclaims to be God Almighty on earth. The Pope's Papal Bull gives away kingdoms such as West Africa and the New World to Portugal and Spain, and it reads, to the tenors of these presents, decree and declare have pertained and forever of right do belong and pertain to the aforesaid king and to his successors and to the infant, and that the right of conquest, which in the course of these letters we declare to be extended from the Capes of Bajador and of Nail, as far as through all Guinea, which is the west coast of Africa, and beyond towards the southern shore, has belonged and pertained and forever of right belongs and pertain to the said King Alfonso, his successors, and the infant, and not to any others. We note that the devil, or the Red Dragon, also believes he has the power to give away kingdoms to whomever he wishes. And the following reference reads, and the devil taking him up, Christ, up into a high mountain, showed unto him all the kingdoms of the world in a moment of time,
And the devil said unto him, All this power will I give you, and the glory of them. For that is delivered unto me, and to whomever I will give it. If you therefore will worship me, all shall be yours. And Yahshua answered and said unto him, Get thee behind me, Ha-Satan, for it is written, Thou shalt worship Yah thy Elohim, and him alone shalt thou serve. The same way the devil tells Christ he can give away all the kingdoms on the earth, the Pope gives away kingdoms on the earth to whomever he wishes. And continuing on through the bull, the Pope grants Portugal and Spain and any nation they contract with the ability to perpetually enslave Muslims and non-believers in the Catholic faith, such as the children of Judah. And it reads, We therefore, weighing all in singular the premise with due meditation, and noting that since we had formerly by other letters of ours granted among other things free and ample faculty to the aforesaid King Alfonso, to invade, search out, capture, vanquish, and subdue all Sarcians and pagans whatsoever, and other enemies of Christ, wheresoever placed, and the kingdoms, dukedoms, principalities, dominions, possessions, and all movable and immovable goods, whatsoever held and possessed by them, and to reduce their persons to perpetual slavery, and to apply and appropriate to himself and his successors the kingdoms, dukedoms, countries, principalities, dominions, possessions, and goods, and to convert them to his and their use and profit. And then last but not least, the Pope defines how Spain and Portugal and any nation they contract with conducts trade on the west coast of Africa and other places. Portugal and Spain follow these instructions to the letter. The Pope grants purchases and sales of any things in goods and victuals whatsoever, as it shall seem fit, with any Sarcian and infidel in the said regions, west coast of Africa, and also may enter into any contracts, transact business, bargain, buy, negotiate, and carry any commodities whatsoever to the places of those Sarcians and infidels, provided they be not iron instruments, wood to be used for construction, corded ships, or any kinds of armor, and may sell them to the said Sarcians, Muslims, and infidels, non-believers in the Catholic religion, and also may do, perform, or prosecute all other singular things mentioned in the premises. And the Pope also authorizes Spain and Portugal and any nation they contract with the authority to set up churches in the lands that they take from the natives. This is how the Red Dragon's form of Christianity spread around the world. After all, it was said that Satan would deceive the whole world. And it reads, and cause to be founded and built any churches, monasteries, or other pious places whatsoever, and also may send over to them any ecclesiastical persons whatsoever. All right, well, let's read an example of how Spain and Portugal, along with other countries, used the Pope's papal bull to conquer the world, enslave the people, and spread the dragon's version of Christianity around the world. Prince of Peru
And the following reference reads, page 97. It reads, but Atabalaba, a Peruvian prince, informed of Pizarro's and Almagro's coming, commanded them both to depart out of his kingdom. But they, not regarding it, marched directly to Coxamalca, where Atabalaba kept his court, who again sent other messengers to them with command to leave his dominions. Pizarro made answer that he could not obey any commands but those of his emperor, who had ordered him to speak with the king himself at his own palace. Atabalaba, hearing Pizarro's resolve to come forward, sent him a pair of painted shoes and armlets, that he might put them on when he appeared before his throne. Captain Fernando Soto marched forward with 20 horse, passing close on the flank of Atabalaba's army. The Indians, amazed at the prancing of their horses, retreated into their fortifications, but were for their cowardice immediately slain by the king's orders. Soto sent a message to Atabalaba that the Spaniards desired peaceably to treat with them, to which he received answer that no peace could be made unless they restored the gold and the silver to the owners, which they plundered from them, and forsook his territories, which so doing they should have audience the next day. Hereupon the bishop, Vincent de Villa Verdi, now note, it wasn't the captain that spoke with the king. Instead, it was the Roman bishop, the bishop of the Red Dragon. And let's continue, and it reads, was conducted into the royal palace in the city of Coxamalca, and brought before Atabalaba, who came thither in great state, with a guard of 25,000 men. He was carried on the shoulders of his prime nobles in a sedan about which hung garlands of gold and diverse colors of feathers. He himself was clothed with a white loose vest without sleeves. His temples were bound with a red ribbon and a long tassel on his left cheek, and on his forehead struck 3 curious feathers. Before him marched 300 of his life guard, all in one livery, who cleared the way through which the king was to pass. The before mentioned bishop carried in one hand a cross, and in the other a Bible, discoursing with the king to this effect: that God is the Trinity, Adam the first man, Christ born of a virgin, died on the cross, the Pope, God's vicegerent. Now note that vicegerent means that the bishop is saying that the Pope is God's representation on earth. In other words, the bishop is saying that the Pope is God. And as we continue reading, it says, who according to the power he had from heaven had given Peru to the Emperor Charles, as also all other countries in America. And if he should prove obstinate and resist, he must expect nothing less than utter ruin. Atabalaba replied that he served Pachamaca, being the creator of all things, and next to him the sun and the moon. How glorious do they appear, said he, in comparison to a crucified God. To make peace and alliance with mighty princes was the true foundation of wise government. But the Pope must needs be senseless, devoid of all reason, and withal highly unjust, to give away what was none of his own, viz., other men's kingdoms, in which he had never the least or smallest concern. Moreover, he would not desert the religion which he and his ancestors had maintained so many years, because there was no apparent sufficient testimony of the truth of Christianity. The latter clause was thus answered, saying, this book, O king,
which I hold in my hand proves and declares all that you question. Atabala looked upon it, turned it over leaf by leaf, then looked more intently upon the print, which done, he clapped it to either ear, and at last, as altogether unsatisfied and disdainful manner, threw it away. Needless to say that this act done by the king literally caused all hell to break loose. And at that point, the Spaniards conquered the king, killed many people, took his land and his resources, and established churches. All right, well, let's review what we've learned so far about the papal bulls and the Pope. We've learned that the Pope calls himself Yah's vicegerent, or God on earth. If we look at the definition of the word vicegerent, it reads, a person regarded as an earthly representative of God, or a god, especially the Pope. In other words, it means that the person claims to be God on earth. And we know that, like the Pope, Lucifer, or the devil, also claims to be like the Most High. In Isaiah chapter 14, verse 12 reads, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? Verse 14, I will ascend above the heavens of the clouds. I will be like the Most High. And also, the book of Thessalonians speaks of the one who would claim to be God in the last days. He is termed the man of perdition. And today, the man of perdition is being revealed. In 2 Thessalonians chapter 2, verse 3 reads, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there be a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition, who opposeth and exalteth himself above all that is called God, or that is worshipped, and that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. So we see that the Pope views himself as God on earth. And we also see that the Pope calls himself the replacement of Yeshua, or the vicar of Christ. And for that, let's take a look at Matthew chapter 24, verse 5 reads, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. So we see that Christ warns us not to follow after those that would claim to be Christ. And next we learn that the Pope believes that he was given authority to give away kingdoms on earth to whomever he wishes, which includes people and resources. We read how the devil, like the Pope, also believed that he was given power to give away all the kingdoms of the earth. His only requirement was that he be worshipped. We can find that in the book of Luke, chapter 4, verse 5, which reads, and the devil, taking him up into a high mountain, showed unto him all the kingdoms of the world in a moment of time. And the devil said unto him, all this power will I give thee, and the glory of them, for that is delivered unto me, and to whomever I will give it. And then next we learn that the Pope established the transatlantic slave trade and the rules governing the transatlantic slave trade. The Pope defined the type of slavery that was authorized, which was perpetual slavery. He also defined the terms of the trade, what things could be traded and what things could not be traded, and with whom and where. And then next we learn that the Pope outlawed the Most High's holy days and his laws.
along with making war against those who would keep the laws, statutes, and commandments of the Most High Yah and have faith in Christ. We read in Revelations 12 that it is the red dragon who persecutes those who follow the commandments of Yah. In other words, the red dragon, or the devil, or the Pope, or Rome, would fight against those who attempt to keep the laws, statutes, and commandments of the Most High Yah. And Revelations chapter 12 verse 17 reads, "And the dragon was wroth with the woman, and went to make war with the remnant of her seed, which keep the commandments of Yah, and have the testimony of Christ." And then we didn't cover this in the video. However, it is important to know that the Pope's title equals 666, the Vicar of Christ, which is also the number of Satan. And then last but not least, the Pope gave instructions to establish churches in the lands taken from the natives. And for that, let's take a look at a map which shows some of the lands and kingdoms that were conquered by Spain alone, who followed the orders of the Pope. In these lands, the Spanish killed and conquered the people. They took their land, they implemented slavery, and set up churches where they took over, according to the orders that were written in the Papal Bull. Portugal and other countries also followed the Pope's orders. This is how the Red Dragon's version of Christianity spread around the world. You may be wondering, what is the Red Dragon's version of Christianity? Well, it's simply Christianity that follows the practices of the Red Dragon. For example, we know the Roman Emperor Constantine created the Sunday law, which changed the Sabbath to Sunday, or attempted to change the Sabbath to Sunday. Therefore, the Red Dragon's Church follows Emperor Constantine's Sunday law. And we know the Roman Pope outlawed the Most High's holy days and commandments, and even persecuted those who did so. Therefore, the Red Dragon's Church bans the practice of the Most High's holy days, his commandments, and his laws. And we know Rome introduced pagan holy days, such as Christmas and Easter. The Red Dragon's Church observes pagan holy days, such as Christmas and Easter. And some may be surprised to know that the Red Dragon's Church, it even has specific building design. For example, the Pope tends to incorporate obelisk within its building design. And likewise, the Red Dragon's Church incorporates obelisk within its design, often included in the form of a spire at the top of the church. We never stop to ask why our churches have obelisks or spires at the top, like the Pope. We also never stop to ask why our churches have Roman or Babylonian pulpits, which is used by the Pope. Have you ever wondered why none of the apostles use pulpits? However, churches today have pulpits, like the Pope. And we also never ask why these pulpits in our churches have oversized chairs for our pastors, like the Pope. The Pope uses oversized chairs in his pulpits. And of course, none of the apostles used oversized chairs within the scriptures. This too is a trait of the Red Dragon's Church. You see, part of the awakening taking place today is simply questioning why we do things not found in the Bible or the scriptures. It's when we research these practices, we find it was introduced by the Red Dragon. You see, Satan has indeed deceived the whole world.
Zo, dat was een hele stuk. En if je dit dan me breedte, wat de mensen itekapis die zo ook heel goed in elkaar gezet voor. Sorry een link tussen een pausdom en een draak. Een pausdom en een Satan. Zo lijkt van Satan, tja Christus. Gosor de koninkrijk, dit alles is van mij en ik ga je het geven. Zo een pausdom, Edom, een Rode Draak. Europa. Na zo ook to een pausdom taki gotik de kondre saiwani. Mi egi en af mi. Maar mi im ambegi. Is je? Oké. En zo heb je meer links van de broeder mogen halen. Hij is ook een sectelid, hè. Deze broeder die deze video gemaakt heeft, Saul Kusonet, hij is ook een sectelid. Hij weet ook niet waarover hij praat. Hij blaast gewoon in de wind, hè. Ja. Ik ga afsluiten met de tekst die me bij verwees, Gona. En dat na een tekst voor Genesis hoofdstuk 28. En voor Smadiwa Samoro uiteraard, je zou aan het begin moeten beginnen. En kan je me op video, maar misap dat je kan go op bepaalde YouTube kanalen, go luku a YouTube kanaal voor 12 uur. Dan yoshi boom boom video die echari vanaf het begin voor verstang profetie. Zolang uno puro de christelijke doctrine unoma shi nang ai u geestelijke ai sana boskopu sa gadawan jiu ino sapsuba na de Romeinen. Je gaat niet weten dat de Romeinen op dit moment bezig zijn. Nu, Bijbel het de tekst nog schreef je schreef je Satan kan doen en voorlijk wat engel des lichts. Dus nog schreef je tegen dat pastor e kon voor tegen je voor doe zo of voor jep je of dat de sem Romein die keer de bigisma voor manga je de sem Romein de achter kleinkinderen. Na de sems maar dat die owan ko jep juk mop uit wan crisis met een behandeling. Ja. Laat me dit meegeven. Genesis hoofdstuk 28, me bij refereer gona asandisi, maar laat me daarmee afsluiten, of althans met dit stukje, dat voor een sma die op je eip kimore fugos don denki, dat moest lees wat pisse uit dat King James, dat moest stel je een vraag, want we lezen abra Esau naar Edom, ja. Je gelooft me niet, laat me dan even Genesis 36 erbij pakken, vers 1. Vers 8 zegt ook hetzelfde, dacht ik zo. Dit zijn de nakomelingen van Esau, dat is Edom. Oké? En in vers 8 lees je het weer, daarom ging Esau op het gebergte Seir wonen. Esau gotantap abirgi Seir, gebergte Presi. Zijnde omdat Esau naar eerste holbewoner, grotbewoner uit Esau, de eerste grotbewoner komt. Caucasians, maar voor de Caucasische gebergte, en dat je furu sanipsa in de grot. In de grotten, de esoterische sma egotek leri voor Satan. Daarom ging Esau op het gebergte Seir wonen. Esau, dat is Edom. Nu, apisie voor Genesis 25 maken tot je huiswerk voor lezing. Kom je het hoofdstuk 28 en je mag hoofdstuk 36 ook erbij pakken. Maar meku lees wat je pisi, dat mo gia huiswerk voor onderzoek wansani, bakatemi lezen uit dat King James. Dan moet je dat gaan onderzoeken, omdat je wansa moro dipi suma na Edom. Zijn ze werkelijk de Europeanen? Dan moet je een clue in a Bijbel. Ja? Genesis 28. Toen, vers 30. Toen Isaac geëindigd had Jacob te zegenen, en Jacob nog maar nauwelijks van zijn vader Isaac naar buiten was gegaan, als stamvader voor
You bigisma, mi bigisma de Israëlieten, oké? Akisa blessie. Want je wil weten waarom heeft Esau zo'n haat aan Jacob. Zijnde de Europeaan no lobby de gewezen slaven, de Joden, de Israëlieten, de Hebreeër. Waarom? A blessie, a zegen. Obe lukuta ka zegen bij de Israël, maar die onbroko de geboden, dan de vloek kon. En Esau tek den blessie. A voerding. de stoffelijke blessie. En toen Isaac geëindigd had Jacob te zegenen en Jacob nog maar nauwelijks van zijn vader Isaac naar buiten was gegaan, kwam zijn broeder Esau van de jacht. Ook hij bereidde een smakelijk gerecht en bracht dat aan zijn vader. En hij zeide tot zijn vader, mijn vader richt zich op en eten van het wildbraad van zijn zoon, opdat gij me zegent. En zijn vader Isaac zeide tot hem, wie zijt gij? En hij zeide, ik ben uw eerstgeboren zoon Esau. Toen schrok Isaac geweldig en hij zeide, wie was het dan toch die het wild geschoten en me gebracht heeft? En ik heb van hem alles gegeten, eer gij kwam, en heb hem gezegend. Ook zal hij gezegend zijn. Minaman kenke moro, want mi blessing ba. Zodra Esau de woorden van zijn vader hoorde, gaf hij een luide en bittere schreeuw. Want a blessie disi, bij de wan blessie tak, Jacob betrong ede fu aer grond apu. Dat zegt je kerk je niet. De kerk zegt je gewoon, hij was de stamvader, hij kreeg de zegen van Abraham, Isaac, en zo. Dat is het. Nee, hij werd de koning eigenlijk van de hele aarde. Als stamvader voor een koning voor een hele aarde. Oh nee, wie is Christus Jezus dan? Wie is de tweede Adam? Dus Esau barkree, zodra Esau de woorden van zijn vader hoorde, gaf hij een luide en bittere schreeuw, omdat hij sapsako lassie. En hij zeide tot zijn vader, zegen mij ook mij mijn vader. Toen zeide deze, uw broeder is met bedrog gekomen en heeft uw zegen weggenomen. Esau besaptaka no true. Esau besaptaka besera geboorterecht ba. Oké. Maar you know mga de eten met de Romein, de blanke, you know mga ding, do game you alles soort fassie. En hij zeide, noemt men hem niet terecht Jacob, omdat hij me nu al 2 maal bedrogen heeft. Je liegt, want hij heeft je niet bedrogen. You be up angry, en ategi, jere wan business deal, ja, you wan mi supu, already san ja, alleen se soep, gima blessifi. Esau taki teki wan toch modede zijnde, Esau bek me pa jacht, Esau bek me pa uit wat battle, Esau bek keer wan belangrijke man, Nimrod, dacht ik zo. En dan Esau bevindt taki, de man voor Nimrod ook on kirmi, want Esau was een geweldige jager. En dan ben onti dianga skapuwang of krabita, of pingo. Esau na libisma be onti. Hij was een geweldenaar en dat ga je ook lezen. So Esau, kom op een pe die akir Nimrod. Een bigi jager voor Gods aangezicht schreef in de Bijbel. Dat Esau doet. So die Esau ko arkisa, nee, uno lees dat hij. Maar die Esau nog moppen uit dat veld, abe def dede, want hij was zo uitgeput. Zo uitgeput, bijna dede schreef. Dat Esau tak toch dadelijk moet dede. Ik had de king, maar gim kins of nyang. Nu heeft hij krokodillen tranen. En hij liegt ook nog dat Jacob bedrieging. Jacob no be bedrieging. Jacob kan de bedrieging. Pamana bedrieg Esau. Nee. En hij zeide, noemt men hem niet terecht Jacob, want omdat hij me nu 2 maal bedrogen heeft. Mijn eerstgeboorterecht heeft hij weggenomen. En zie, nu heeft hij mijn zegen weggenomen. En hij zeide, hebt gij voor mij geen zegen overgehouden?
Toen antwoordde Isaac en zeide tot Esau. Dit is belangrijk. Want je sabi, sana sani tussen Jacob en Esau, sana sani tussen Israël en de Romeinen. Oké, de draak, de rode draak. Toen antwoordde Isaac en zeide tot Esau, zie, ik heb hem, de Israëlieten, Jacob, Israël, ik heb Israël, en die mensen die behoren tot het volk Israël, ik heb hem tot een broeder of een heerser over u gesteld. Oh, dus al die tijd, denkt dat Europa naar de heerser voor UNO, en dat zijn ze nu terecht. Maar een wereldorde natachi, nee, Europa o de wie knecht. Oh, Kolis Godoro. Oh, oké, ja, wereldorde kinky, oké. Zie, ik heb hem tot een heerser over u gesteld, en al zijn broederen heb ik hem tot knechten gegeven, en van koren en most heb ik hem voorzien. Jacob. Suma ben de broederen voor Jacob. Jacob be abwan broeder. Apategi Esau mimek Jacob trong heerser voor jou. En de broederen voor Jacob, dat suma de broederen. Alla tra familie, kompe, satron tranasi, de ondergeschikt aan deze, de mensen die we noemen Israëlieten. En ik heb hem, wacht een pulde. En al zijn broederen heb ik hem tot knechten gegeven, en van koren en most heb ik hem voorzien. Wat kan ik dan voor u doen, mijn zoon? Vers 38. Daarop zeide Esau tot zijn vader, hebt gij slechts deze ene zegen, mijn vader? Zegen mij, ook mij, mijn vader. En Esau verhief zijn stem en weende. Toen antwoordde zijn vader Isaac en zeide tot Esau, zie, ver van de vette streken der aarde zal uw woonplaats zijn. Abi natuurlijke hulpbronnen. Oh, oké, nee. Oh, oké. Abi natuurlijke hulpbronnen. Ver van de vette streken. Otang in de precipena next. Oh, suma kies de vette streken. Jacob, Israël. Toen antwoordde zijn vader dat. Mayere, zie ver van de vette streken der aarde zal uw woonplaats zijn en zonder dauw des hemels van boven. Vers 40. Wie is Edom? Edom is Esau. Maar van uw zwaard zult gij leven. Van wat? Van uw zwaard door oorlog zal u leven. Van wat? Van moorden zal je leven. Van wat? Van genocide zal je leven. Van wat? Van geweld zal je leven. Van wat? Van alle gruwelen der aarde zal je leven. Na soyo rule, na soyo dena grotapu. Nee, wie heeft het gezegd? Ik. Nu moet jij zoeken wie in deze wereld past dit. Wij Surinamers, Guyanese, Blakamang, Ingi. Na uno. Wie is het? De Romeinen. Wie ontketent al de oorlogen op aarde? Wie gaat in landen en steelt alle rijkdommen der aarde? Wie doet dat? Maar van uw zwaard zult gij leven en uw broeder zult gij dienen. En het zal geschieden. Oh. Het zal geschieden, want ik kon. Het zal geschieden wanneer gij uw krachtig inspant. Dat wat? Dat gij zijn juk van uw hals zult afrukken. Wiens juk? Jacob's juk.
Yok mopo ondro a maktifu Jacob Israël. Zijnde Deuteronomium 28. Israël broko de commanderi inzettingen en verordeningen. Nega taki wel dan alafasi. Da yo tron slaaf. Da isap samodu. Da moteka a man van geweld. Moteka moordenaar. You bigi vijand. Da you bigi vijand. Otja you going slavernij. En mo sorgu taka wipi kiri alafasi. Nee no? Wie komt op die geweldige ideeën van inquisitie en mensenraad braden en vullen en in kokend water, kokend olie en kokend teer te gooien, te spleten met paarden, levend te braden of levend te hakken? Wie komt met deze mooie ideeën? Wie heeft die geweldige wapens die tegelijkertijd 1 miljoen mensen kan wegblazen? Woem! Wie is dat? The man, Esau, Edom. De Europeanen. Dan heb ik nog een stukje, if je normaal don't denk it, hè. Ga ik even in Genesis 36 en dat wordt je huiswerk. In Genesis 36, hoe leest toe vers uit Genesis 36? Edom is Esau, Esau is Edom. Nou, we look even de nageslacht voor Edom of Esau, dat je met een woord dat in tegemi soortu nasi fu libisma abi a titel disi. Da yoshi suma na Edom. Suma na Esau. Suma geboren kon Redi. Suma na een vijand voor Israël. Suma na de vijand voor de zwarte Joden. Joden, bigisma mga Joden ingeblaka man. Genesis 36, kijk wat hier. De Bijbel zegt, de Bijbel, teno sabi, de Bijbel, kibri trugi you, zonder u sabi. Zonder u sabi, de Bijbel, kibri tru. Genesis 36. Dan wil lezen, vers 15. Dit waren de stamhoofden der zonen van Esau. De zonen van Elifas, de eerstgeborene van Esau, waren de stamhoofden Teman, Omar, Sefo, Kefas. Oké? Jullie stamhoofden, toch? Dat jullie stamhoofden, je denkt ingi toch? Je denkt ingi ng ningresma maron, want stamhoofden, toch? Hollands, oké. Go naar King James. These were dukes of the sons of Esau. Dukes, D-U-K-E-S. Dukes. Dukes. D-U-K-E-S. Stamhoofden, o lezen het toch? These were dukes of the sons of Esau. The sons of Eliphaz, the firstborn son of Esau. Duke Teman. Duke Omar. Duke Sefo. Duke Kenas. Wat betekent het woord Duke? D-U-K-E-S. Google het. Google Translate. Het woord Dukes. D-U-K-E-S. Stamhoofd MBGT no? Oké, stamhoofd. Stamhoofd naar Duke. Dit zijn de stamhoofden van dit volk gekomen uit Esau. Duke Korach, Duke Gatam en Duke Amalek. These are the dukes that came of Eliphaz in the land of Edom. These were the sons of Ada. Google Translate dukes. Suku soort people nasi abi a titel giding de notable Duke. I know the Duke of Canterbury. Do you know him? I know the Dukes of England. Do you know them? Google Translate. Oké. Metro tegi. Misschien heb je geen internetdata. Google Translate. Duke. A titel. Voor a adel. Te translate Duke. Het een hertog. Soort
Libisma, natie, bevolking, abi a titel hertog. Hertog je abi in Holland. Hertog na a titel duke. Duke je abi in Engeland. En de andertalige versies heb je in die andere Europese landen. Dukes. Alatra people. Edom Wang. Edom Wang, want dat is het punt. Voor Edom Wang in de Bijbel, je leest het de abi. De prinsen voor Edom, de kaarden duke. Je sap zijn de. Omdat de ede voor Jacob naar de prinsen. A titel dat bezet ik ba. So, Edom, Esau, creëren een tratitel. Gi een prinsen. En dat ben de dukes. En voor Sabi, sommigen de Edomieten, want de broeder zei, de Edomieten zijn de Romeinen. De Edomieten zijn de mensen die de titel dukes dragen. Engeland op dukes. Dukes is het Hollandse van hertog. Holland op hertog. Duitsland op hertog. En al de koninklijke staten van Europa hebben hertogen of hertogen in hun taal. Go en google it. Find it out for yourself. Edom is Rome. Edom is Europa. Europa? Ja. Europa naar je vijand. Ano des maar dis je kon slavernij. Dat is maar je. Nanga dati mo tapu. Ik ben al 3 uur en 8 minuten bezig. Tapos sabat neti disi. Dan nou aten dorog voor mij voor chillen, tanken, rust uit. Maar mi hoop mi beka je wansma ook tot die neti nanga akkoord kort. Nanga samen zijn disi. Mi hoop dat wansma tenminste op ik mo po pire ai no gi Christianity want trafasi. Want Rome op de kerkie. De kerkie ano fu bevrijen. De kerkie na fu orju in onwetendheid. De kerkie na fu orju in onwetendheid. En Gods volk gaat te gronden door gebrek aan kennis. We moeten brokken de filosofie voor Rome, de menselijke overlevering. En met tangi brada Dexter Toy, die tekst, we gaan het lezen, Efeze 4 vers 14, het is daar in de chat. We zullen dan niet langer als kinderen zijn, echt niet. Die zomaar van gedachten veranderen. Wij laten ons dan ook niet meer door van alles beïnvloeden. Oh, nee. Ook niet door de verkeerde doctrine van slimme mensen, die ons op een dwaalspoor willen brengen. Efeze 4 vers 14. De mens der wetteloosheid moest eerst geopenbaard worden voor de komst van Christus. Apostel Betachi. De mens der wetteloosheid moest zich eerst openbaren, want eerst zou een grote afval geschieden. Met andere woorden, het volk van Israël zou van het toneel verdwijnen. De begon slavernij. En zang zo'n openbaring? De mens der wetteloosheid, de Edomieten, Rome die kan gaan doen in grondtapu, de Israëlieten, no de slavernij, sumay panya evangelie, no asma, dus Rome be abi vrijstel. En dat na de toegetuigen voor Openbaringen 11, die be don de tapu strati, hoe lang ook alweer? 3,5 dag. Check dat ding. 3,5 dag. Hoe nou bij leest dat 1260 dagen. Een vrouw bij de... Maar anyway. Ik kan het verkeerd hebben. Maar 3,5 dag. En de toegetuigen bij don de. Ze waren er niet. Ze waren in slavernij. En Rome bij Abi Makti in Agrontapu. Rome op de kerkie. Want Rome bij Sabi voor or a people die in ini. Katibo. You must have their minds. You moet beïnvloed a religie voeding. Daarom zijn geen van de denominaties gesticht door een niet-Romein.
Wie zijn de Adventisten geweest? James, Ellen White, William Miller. Wie zijn ze geweest? Oren Nekdape. Dochters van Rome. Peking voor Rome. Mensen die afstammen van Rome. That's it. So simple is it. That's it. Nageslacht van de Romeinen. That's it. So, gado ekar wifi kong terug tot akudde, tot wat we behoren. Fuko ori de commanderi inzettingen en geboden. Wie denkt dat oor 10 geboden, maar dat is niet waar. Onze kleding is niet wat God voorschreef. Onze haardracht is niet wat de Heer voorschreef. Hoe we eten en drinken is niet wat God voorschreef. Noem maar op. De school onderzoeken. Mopo uit adenki voor Rome. Koti debati ja voor Rome. Sabi sumana you en sabi sumana de Romeinen. En te je ontdekt sumana de Romeinen. Dat je moet acties reven. De Romeinen bosa jiwi a true. Al komen de Grieken met geschenken. Ze zijn nu bezig. Vertrouw ze niet. We zullen dan niet langer als kinderen zijn. Echt niet. Een kind weet niet wat er gebeurt. Kan geen verbanden leggen. Die zomaar van gedachten veranderen. Nee, we zullen niet meer van als kinderen zijn. We laten ons dan ook niet meer door van alles beïnvloeden. Nee. Ook niet door de verkeerde doctrine van slimme mensen die ons op een dwaalspoor willen brengen. Tum silanga ube det op een dwaalspoor, uno be shi, we luku in trubu watra, uno ma shi nexa ipsa. We zien de dingen voor ons staan en het is een realiteit dat, hey, wacht, dit is het. Niet langer. Efeze 4 vers 14. Shalom. Was sweetie blessie sabat giyu. Meki you de in de rust en meki da ruach da jefu da tego gado. Kjarju ini true en srefi da heri true. Nou, ik ben dan weg. Na sluiter mesuku. Ik ben dan weg. Tot de volgende keer. Wanneer dat is, weet ik niet precies. Anytime. Maar ja, blessings. And it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Most High thy power, to observe and do all his commandments, which I command thee this day, that the Most High God will set thee on high above all nations of the earth. But if thou wilt not hearken to the voice of the Most High, to observe and do all his commandments, Diweti mamboto, chaiwi kunya. We no ben sabino tisana kotika. Meka yuala, awisi peyetang. Meka yuala, go make you konawang. Meka yuala, asamaka. Meka yuala, atena koroni. Go make you konawano, eke faubende. Before, ami afoting. Go make you libya wano, eke faubende. Before, ami afoting.
botogo o anya lendema dadi me gwanda me kai den basia me kai agamang me kai den kabiteng me kai den gawang me kai den pikiwang me kai wala asanaya me kai wala awinsipe yude go make you kona wano eke famude before den pikila sigwe go make you libya wano eke famude before den pikila sigwe. Ayitwal fulo ukwawang ukong awa azumikanda ayitwal fulo ukwawang ukong awa azumikanda ayitwal fulo ukwawang ukong awa azumikanda bilangopo ukono ukwawa itamanakai alawe aiseyala. Oya sakareko asewa kodaiseng uwing kodaiseng oya sakareko asewa kodaiseng uwing kodaiseng oya sakareko asewa kodaiseng uwing kodaiseng abaroro wambia wamankwa kemakani